Goedemiddag en welkom vanuit Snits, hier vanuit de Snitsermar, de slotdag van het SKS-kampioenschap 2024. Waar wordt de kampioen van dit jaar? Is het misschien Heerenveen? Ze hebben toch de beste papieren? Of toch Ljouwert? Of is het misschien wel Rinus de Jong van de Oereltuus van de Jouwer die er mij de titel van trok? Dat zullen we hoe speculeren. Naast mij zit Dini Visser. Nou Dini, zeg het maar. Oeh ja, nou dat wordt wel ingewikkeld. Ja, het lijkt toch. Heerenveen heeft de beste papieren. Zeker. Ja, maar het is de Snitsermar en de slotdag, dus dat is altijd speciaal. Waarom is het speciaal hier op een Snitsermar? Ja, de meesten staan toch wat meer onder spanning. En vaak is het wel zo dat duels worden toch wel de topfavorieten dan, van de dag uitvochten. Dus de rest, Schild krijg ik een wat relaxter. Dus het is altijd anders. Zou er nou wel extra spanning wezen bij het scootje van het Heerenveen bij Sietse Brouwer? Ja, ik weet net dat hij wel heel lekker sliep met het vannacht. Maar ik denk dat ze heel gespannen binnen. Maar, Want hij kan voor de allereerste keer kampioen worden. Fjouwe keer tweede, hij is ontnoda, is hij die Joop Zoetemelk. Ja, zo liep het al wat. Hè? Ja, nou, er zitten nou 12 van de jongens maar aan boord. Dus ik denk dat die ze wel wat in de stok gaan horen kennen. Ja. Nou, ik ben heel erg benieuwd. We matten het trouwens toch even hoe Dini. Want dat is natuurlijk de zus van Jappie, de skipper van de Snekerpan. En ja, hier achter is op een Snitsermar. Daar is het natuurlijk vrienden wieken hier door misgaan bij Terherne. Laten we eerst even jaren, want we wien van de morgen hier een gesprekje met Jappie van hoe het met hem gaat. Het valt mij net aan. Het is net zo dat ik nou de marathon hier in of op een trampoline begin te springen of zo. Ik kan staan en stukjes rennen, maar net al te volle en dan gaat het knap. Ja. Want de berichten weer eerst wel heel oors, dus het is heel mooi dat je weer bent. Is dat zelf tocht? Nee, eigenlijk net. Zag ik me de eerste 2-3 dagen viel. Ik denk, jeetje mina, ik hoop dat ik weer weekends van bed ook kan. Maar het gaat er niet in heel hut en dan ik maar die medicatie erbij, dan gaat het prima. Nou best je weer, zegt u het even de wedstrijd zien op het thuiswetter? Ja, ik denk we moeten maar heen. Het bestuur hier wat organiseert voor de bemanning en de partners en de mensen die die erbij waren. Want het is toch wel heftig geweest. Dat realiseer ik me later. Ik pas eerst heel genoeg werk van jezelf, maar ja, je gaat van skip en dan ga je fut en je komt steeds net weer. En het is toch heftig voor iedereen die erbij staat. Natuurlijk ik voor vrouwen en ben, mijn eigen vrouw en ben, bestuur. Helemaal net leuk. En de wedstrijd wordt hartstikke spannend natuurlijk. En dan bestuur je wat betocht. Ik denk we moeten erheen. Ja. Want hoe ervaart het kampioenschap nou dat dit gebeurd is? Ja, fantastisch. Ja, hier maar graag tussen geweest worden. Ja, tuurlijk. Het is bijzonder. Het vreemd bijzonder helemaal. Dat hadden we toch in het begin van het kampioenschap. De favorieten die waren naam. Ja, een hele mooie kampioenschap uiteindelijk. Hier wil graag tussen zitten. Ja. Als het nou Takomir zus, ik weet niet of dat de betiert is. Maar zus die zelf weer als skipper op het achterdek zitten volgend jaar? Zeker, we houden niet op. Hou even. Ja, dat zei Jappie Visser. En gelukkig dat het weer wat goed met hem gaat. Ja, het gaat zeker de goede kant uit, dus dat is mooi. Ja. Want Oude de Waasje doet het zo misgie. Hier is ook gelijk in de gaten bij Terhenne van oh jee, Snits, Jappie is erbij belutsen. Wat is er aan de hand? Hier is ook gelijk de impact van die klap. Is dat in de gaten? Nee, ik zie er wel naar te zien, maar de verrekijker, wel aan de andere kant van de mar. Maar ik kon helemaal net zien dat Snits onvaart wie. Pas die oren bij de onvaring, die zeg ik wel. En eerst dacht ik, ze komen er krijg goed voorbij. Maar toen blauwen ze lezen en ik denk, dit is net goed. Het speeldeel, ik denk, oké, dan ben ik direct in de boot sprongen en, om ze op te helpen, maar mijn neef. En pas heel waar het wedstrijdwetter kwamen we erachter dat ze onderwijs weer een het scootje naar de ambulance plak. Dus ja, dan wist wel dat het net goed is. Maar jij er pas let dat het om is jappen ging, ja. Ja. En dan moet je uiteindelijk ook de beslissing nemen van de Snekerpan. We loeken u waarom uit het hele kampioenschap. Dat lijkt me echt best wel een lastige en hele drege beslissing. Ja, dat weet ik. We hebben de hele dag wel op omkogen vanzelf van hoe nu verder. Hè. Eerst is het natuurlijk enorm in de modus. Hè. Hoe is het met Jappie en de wachters de hele tijd op. En maar de bemanning praten, hoe wat er gebeurd is. En daar is de hele dag wel mee bezig. Maar ja, gaande waar de dag komt er een punt dat ze moest van wat gaan we nou eigenlijk doen? Wat zijn de opties? Wie zijn er beschikbaar? En wil de bemanning dat? Wil Jappie dat? Dus ja, daar hebben we de hele dag om met elkaar op praten. En uiteindelijk hebben we deze beslissing gedaan. Maar dat was heel pittig. Ja. Dat woest ik net. Nee, ik woe ik net. Nee. Nee. Wie is te geniezen, maar waarom net? Nee, nou ja, ik heb helemaal geen ondervinding als skipper in een wedstrijd. Dus, is degene? ik
heb geen en ik heb echt wel een hoop oeren op dat scootje zitten. Dus dat snap ik, dat mensen dat denken. Maar skipperen, dat is toch weer een oorvak. En dat is echt een vak. En dan moet je, die jongens en famkes trainen net voor niks het hele hier. Dat is net zomaar. Wat vies nou eigenlijk van dit kampioenschap nou dan zonder de snekerpan? Dat is best wel raar. Ja, het is heel raar. Elke dag is ik weer oors moet ik zissen. Ik kan wel enorm genieten van de wedstrijden, want het is prachtig. En er is ook wel een soort spanning fut, hè. Want het maakt het me nou, natuurlijk heb je je voorkeur, maar het maakt het me net zo heel volle uit. Hè. Die echte stress ervan, de net. Maar die ene dag is hoor, net sommige dagen het is van, goh, dit is krekken zwaar en dan baalt gewoon als een stekker dat ze er net bij binnen. Ja, dat snap ik. Maar het is wel heel spannend dit kampioenschap, want we hebben al verschillende klassementsleiders hebben we al horen. Hè. Grauw die het na 2 wedstrijden tochten van, nou ja, Grauw zal wel weer de goede kant op gaan. Jenne Voort had even klassementsleider West, de Oerl Thuis, de Jousters. En nou, ben toch de beste papieren voor de Gerben van Manen. Ja, die staan een beetje los van de rest. Dus ik denk dat zij goede papieren hebben voor het vanzelf. Maar het is een ontzettend mooi kampioenschap. Hè. Jammer dat we er geen onderdeel van binnen, maar het is prachtig. Het is hartstikke spannend, hartstikke mooie wedstrijden. En divers qua waartypes. Dus ja, ik denk dat je deze serie winnen, dan kan je maar recht zitten dat je een kampioen bent. Ja. Nou, dan begint ze zelf voor. Het waar. Nou ja, laten we even vragen aan de man die er een heel soort verstand van heeft. Jan Jonkman, hoe komt het mij het waar? Goedemiddag. Nou, goede media in de winnen we daar. Je hoort de laatste dag, de finale. En dat kan spannend niet worden. Na een week maar een soort win komen we dat in restige vaarwetter te zitten. Van de media de zinnen er wel geregeld bij, staan 22, 23 graden. En de wind, het allerwichtigste van Joet. Nou, die komt uit het westen naar het westen. Wij is een kreeg 2 tot 3. En misschien zit er nog even vlaagjes van 4 in. En dan moet de skippers het Joet maar doen. Nou ja, zeg vetzend, op de meet worden Joet de prijzen verdeeld. Zoals dat, Jan? Ja, 2, 3, maar misschien een vlaagje van fjouwer. Wat is dat? Ja, voor waar is dat ideaal? Nou, ik denk dat Ljouwert hier wel blij van wordt. Ik denk dat hij hier echt wel zitten van, nou, dit kunnen we wel eens mooi uitpakken. Ja. Kom maar op. Ja, zeker. En Heerenveen dan? Want we joggen dan toch naar de top van het klassement. Ja, die heeft hier goede papieren, denk ik. Je bent net aan boord, dus je weet net hoe de vlaggen erbij hingen. Maar ik denk wel dat zij goed uit de verve komen kennen. Ja. We willen natuurlijk altijd graag een op- en delbaan. Mooi een gate, dat is eigenlijk altijd het mooiste. Maar dat ken je het net. Nee jong, nee, jammer hè. Maar ze hebben wel een hele mooie oplossing voor. Ja. Simpel klik vreetje, Harry Amsterdam, de wedstrijdleider. Wat voor baan leidt erin? We krijgen een zogenaamde uitgebreide zandloper. Dus het worden in plaats van 2 kruisrakken worden er 3 kruisrakken. En we beginnen met een lang kruisrak. Dat is het belangrijkste voor de skippers. En, het langst mogelijke kruisrak. Vanaf de Herenziel naar de betonning, dat vaarwater. Dan gaan we naar beneden naar de Siebersloot. En dan gaan we omhoog hier naar het Stadjierland. Weer naar beneden, voorbij de Siebersloot. En dan gaan we omhoog naar het wedstrijdcentrum. Hier voor de toeschouwers voor de wal. Nou, heeft die baan een bijzondere bijnaam, Jerrik? Waar zit hij ook wel bekend op? Ja, die is ooit ontworpen door Piet Boelsma. Dus we noemen dat maar de Piet Boelsma-baan. Want die hebben net heel vaak dit kampioenschap zeker nog net jongen. Wordt er net gauw voor kiezen? De andere commissies hanteren dat systeem niet. Dus dat doen we hier wel, want we willen toch wel behoorlijke kruisrakken hebben. Als de wind dus dwars op een Sneekermeer staat. Want ik heb het liefst, net zoals in Langeweer, heb ik het liefst een upwind-downwind of een op- en delbaan. Dat is het mooiste voor de skippers, met een gate beneden. Maar dat kan nou niet, want dan is het kruisrak veel te kort. Ja, dus dan neemt de Piet Boelsma-baan. Die het is de baan ontworpen. Waar is Piet Boelsma? Piet is een legendarische pampersieler-bouwer. Hij heeft jarenlang bij de Sneekerpan achterop zitten. Hij zit in de zielrieën van de SKS. Het is een enorme goede zieler. Ja. Die het is route dus ontworpen. Ja. Het ziet er vrij ingewikkeld uit. Het lijkt een soort van achtbaan. De Python in Efteling. Nou, zo ingewikkeld is het nou ik weet net. Het zijn gewoon 3 mooie kruisrakjes. En dat is de beste oplossing. Maar deze windrichting, denk ik, kan je toch nog mooi zielen. Ja, wat is het een mooie baan? Vertel eventjes. Waar zit aan zijn kniepenpunten? Nou ja, je hebt 3 kruisrakjes, dus 3 keer bakbord stuurbord bij de bovenste boei. Dus dat maakt het wel interessant natuurlijk. Ze zijn wel wat kwad, hè, die laatste 2. Die eerste is mooi lang, dus daar kerst even de derde, het maximale druut helje. Maar ja, de Benningskoetsjes die kunnen heel mooi vlug draaien. Die hebben hier wel weer profijt van, denk ik. Dus,
wordt spannend. Zeker, het wordt spannend. Ja, laten we even het klassement erbij pakken, jongens. Want ik zei al, hield hij die nummers 1, 2 en 3. Dat weten we nou, hè. Heerenveen, Ljouwert natuurlijk. Maar 24,9. Heerenveen 18,6. En dan de Jouwer met zo'n 20,8. Ze kunnen dus alle treien ze nog kampioen worden. Dan Jennewoord, met Sieberen van Te Wisga. Die kan net meer kampioen worden, maar zo wel heel knap reviseren kunnen. Want vorig jaar eindigde hij als tredjende. Hij kan dus nog altijd op het podium te lonen komen. Op het vijfde plak Pieter Brouwer, Akkeren met zo'n 30. En dan de uitredend kampioen, zo'n 30,9. Grauw met Douwe Visser. En op het zondeplak is het Jasper Visser van De Lemmer, het Lemse scootje, de debutant. Ja, daarachter is het natuurlijk echt heel erg spannend. Want ik kan me voorstellen dat zowel Sieberen van Te Wisga, maar ook de Jouwste, ze willen alweer op het podium. Ja, er is voor iedereen nog wel wat om te zien. Ik denk, de nummers 7, 8 en Jochen, die wil ik nog wel graag in het linkerrijtje. Dus iedereen heeft wel wat om voor te zien nu. Dus het wordt echt mooi. Ja, dan nog eventjes naar de Gerben van Manen. Het Heerenveense scootje. Want wat is nou cruciaal? Wat moeten ze net van? Wat met ze net van? Nou, vooral van de wielerrijdjes. Ze moeten gewoon doen wat ze altijd toch. Wat ze voor traind hebben, wat ze doen. Lekker iedereen in zijn eigen taak. En net hysterisch reageren op elkaar. Gewoon lekker hun eigen ding van. Ik een beetje boeten de griebes blijven? Ja, dat is bijna logisch. Maar ja, goed. Als je een protestje krijgt, dan ben je de sjaak. Ja, geen risico's nemen. Gewoon een beetje. Ze hebben zo'n puntenverschil, dus er is al wat ruimte. Ze hoeven net in de stress eruit zien. Nee, want als ze gewoon bij de bovenste 8 eindigen, dan ben ze kampioen. Ja. Dus dat met slag je, dacht ik. Nou ja, op Varhonsoen je zei ze kat in het bakkie. Ja, zo liep het al. Maar het bloedsnit. Dus we kennen nog wat mooie verrassingen te mieten, even met je, denk ik. Dat is nou de tweede keer dat zo is, hè? Van ja, het bloedsnit. Ja. Want gebeurt dat dus vaker, dat hier hele gekke dingen gebeuren op een Snitsemar? Ja, op de Snitsemar, de laatste dag hier in de serie, is het toch altijd verrassende dingen. De kampioenen die het eigenlijk helemaal eruit zakje. Of juist rare ervaringen, of windshifts, wind die fut valt. Ja, er kan van alles gebeuren. Dat maakt het mooi. Ja. En toch, hè, ik wil er nog één dingetje in brengen. Want Heerenveen is maar 1 keer dit kampioenschap net bij de eerste 8 eindigen. Nee, dus ja, zij hebben 4 waren de beste papieren. Nou, het met een beetje spannend maatje, toch? Ja, natuurlijk wordt het spannend maatje, maar het hartstikke spannend maatje. Hier op een Snitsemar. Ja, dit hele kampioenschap, hè, kunnen we zeggen dat het gewoon super spannend is eigenlijk nog wel. Heel als je het ook vergelijkt met mijn oren hier. Ja, ik denk dat het heel fijn is om te zien dat de scootjes, daar hebben we het al vaker over gehad, dit kampioenschap, maar de top 8 die zit gewoon hartstikke dicht bij elkaar. Dat valt er nou een beetje uit, die bovenste traaien, maar dat is pas sinds juster eigenlijk. Dus dit is echt geweldig. Ja. Ja, want ze kunnen dus nog 3 kampioen worden, maar ik daarachter, hè. Ja, en dan, hoe krijg je die als je van achteruit zielen matten? Dat lijkt soms best wel lastig. Hoe doe je dat dan? Nou ja, dat is ik lastig. En zeker in het middenveld, daar zit het ik alweer heel dicht bij elkaar. En zeker Joert, maar de kortere kruisrakjes wordt het wel lastig om ergens voorbij te komen. Dus ik denk dat de adviseurs die al je pin in hollen hebben, want die met een heel goed zeggen wel eens de wienbaan. Ja. Dat is natuurlijk adviseur West, jarenlang, toch? Ja, ik zie het achterop, ja. Maar of ik nou echt een super adviseur ben, dat weet ik net. Ik ben meer een soort procesbewaker, maar dat snap je niet. Dus iedereen zei het adviseur. Ja, wat is een procesbewaker? Nou, ik zorg gewoon dat iedereen de afspraken na ik kwam aan boord. Gedurende de wedstrijd en na de tijd. En tijdens de wedstrijd zeg ik natuurlijk wel even in de baan van wel uit de slag gaat en hij heeft dat hij fut draait. Maar dat hier er natuurlijk al langs jongen. Ik hoef hij net te vertellen hoe die zielen wordt. Dat kent er zelf wel. Maar ik voel het wel fijn dat er een procesbewaker op het skip ziet. Ja, wij doen dat mooi samen. En ik zeg een beetje om wat gebeurt er achter u. En waar is de boei? We hebben die bakboord zuurboord ronden en de rest doen we lekker zelf. Toch nog weer eventjes naar het wedstrijdveld. Want over 1 minuut, een laatste minuut, dan komt het 10 minuten schot. Ja, we gaan echt richting de wedstrijd. Hoe is het nou daar op het achterdek bij de Gerben van Manen, het Ljouwerterscootje en bij de Oerelthuis? Hoe is het bij die spanning? Ik denk dat het heel stil is. En een hoop sigaretjes had ze nog roken, maar die binnen net zo vol meer, hoop ik. Maar kauwgom en snoepjes en zuchten en wetten drinken en heen en weer rennen, van voor naar achter en toch nog maar even zien. En het is wel stressen. Het is stress. Ja, Sietse Brouw van Heerenveen, die woe ik net een camera aan boord. Nee, dat kan ik me wel niet denken. Dat is je te volle van het goeie. Je bent er toch ergens een beetje bewust van dat het er is en die uitleiding moest je het helemaal net hebben. Nee, dat was net riskeren.
Nee, zeker niet. Nee, als we maatjes op ja, voor het 10 minuten schot. Wat is de wedstrijd, Jen? Nou, dat weet ik eigenlijk nog net. Het heeft me krek hoe zenuwachtig ik zelf word hiervan. Want ik vind het spannend. De klonk trouwens het 10 minuten schot. Maar Jappie doet net mooi, hè? Nee, dat is... En toch zenuwachtig. Jawel, want dat is toch spanning. Op een of andere manier. Iedereen die wil er een mooi kampioenschap van maken en je gunt het ze. Dus ik vind het spannend. Ja. Ik wil nog 2 dingen weten van die Dini. Ja, waar wint het Joert? De dijwinnaar? Ljouwert. Ljouwert. En waar wint het klassement? Heerenveen. Heerenveen, dankjewel. We zullen het bijhoren. 10 gedanken van die deskundig commentaar. Ja, wij maken je op voor de slotdag, de apotheose van het SKS-kampioenschap 2024. Welk scootje wordt de opvolger van het Grauwste scootje? Want één ding is wis, Douwe Visser van Grauw is de uittredend kampioen. Maar waar wordt de nieuwe kampioen? We beginnen er even uit van de reclame. Maar daarna, zo gauw als mogelijk wel waarom. Om streekjochtverslag te dan van die allerlaatste wedstrijd van het S-kampioenschap. Hier achter mij op de Snitsermar. Onthaast. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Goeie, op het wetter ben ik gek op wien. En Rijn, toch maar net zo volle. We beginnen geheipen! Nu zit ik lekker warm en droog. Terug Kunststof Casino van KKV op het Jereveen. Verdikke me, dat hier ik wel wat minder kind. Kunststof Casino van KKFH. Een Fries product. Dat is wel sanoffelijk. Je krijgt gratis hoorn on mij 31 augustus bij ons van Casino. Tijd voor een nieuwe outfit? Kom dan naar nieuwnieuw.com Herenmode in Dronrijp. Herenmode van bekende merken, 3 koopavonden en parkeren voor de deur. Nieuwnieuw.com, de aanbieder van herenmode. Je hebt een huis aan het water en wilt dit verkopen. Dan zoek je een makelaar die wonen aan water op waarde weet te schatten. En dat binnen wij, de experts van wonenaanwater.nl. De keeper van hun huis had u al voen. Nou dan nog. Wonenaanwater.nl. Het is sale bij nieuwnieuw.com Herenmode. 40, 50 en 60% korting op de zomercollectie. Nieuwnieuw.com, de aanbieder van herenmode. Oh, wat een klapper! We zullen wat nice doen. Op alle wedstrijddagen van het SKS-kampioenschap komen wij bij de Omroep Friesland Scootje podcast. En de meesten die zeggen nou al... Oh, wat een klapper! Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Welkom waarom hier op de Snitsermar. Waar wordt de kampioen van de SKS 2024? Wordt het Heerenveen? Wordt het misschien toch Ljouwert? Of wordt het misschien wel de Jouwer met Rinus de Jong? We gaan gauw oer naar uw beide commentatoren Geertje de Vries en Elke Dijkstra. Ja, wordt het Heerenveen, wordt het Ljouwert of wordt het de Jouwer? Nou, de beste papieren die binnen voor het Heerenveen, dat hebben ze krijgt ik al jet van Dini en van Arjen. Want Heerenveen staat toch wel een aantal punten los in het klassement. En de simpele rekkensom is dat als Heerenveen bij de eerste 8 eindigt, dat ze dan kampioen binnen. Ja, en binnen ze negende of nog minder, dan moeten we echt goed de schema's erbij horen en zien wat die orenskoetsjes lezen, wat Ljouwert en wat de Jouwer lezen, om te zien van, gaan die dan misschien Heerenveen voorbij in dat kampioenschap. Het belooft een hele mooie middag te worden, maar een beetje minder win als de orendagen. En de orendagen, dat bedoel ik echt de dagen in dit kampioenschap. Want we hebben heel tijd wel een windkracht 4 gehad, maar het is echt wat minder. Een 2 treien, maar uitzetten
dus i fjouwer en ik wat meer vlaagjes, Ilke, hè? Ja, dan als de wien zeg wat del jouwt, dan ga je ik meer kans als die dan wat onhelt dat hij wat harder wordt. Maar ik een totale oren richting komt. En we zitten op het Snitse of minder op hier op wetter. Dit is natuurlijk wel een rommar, maar het wordt, de wien komt meer Roland dan als bij de Lemmer en Starem bijgelieks. En dat verhoort het nog eens zo. En dan, ja, nou zou het niet correct. De beste papieren voor Heerenveen, nou, dat is ik overduidelijk. Maar het bleef een finale. En in alle finales zul je altijd toch kennen er hele gekke dingen gebeuren. De spanning zit er volop op. Ik ben de man. Jerk ik net dat Sietse Brouwer wat ziek, wat heel weer. Juster weer er wat heel. Dat tussen de twee wedstrijden en al wie het maar een oerke even op baadline had. Ja, is dat spanning? Is het wat griep? Is het, ja, we zullen het net weten, maar de baan. Ja, we moeten wel even over de baan praten, want dat is een hele bijzondere baan. De Piet Bolsma-baan hier op Snitsemar. We hebben hem al eens een keer eerder gehad. Ik in 2023 hier we deze baan. Nou, we versloegen er soms haast in, want er lezen wel zo'n tonsies op het wetter. We beginnen dus hieronder, of onder ja, Bob in jouw beeld. Daar beginnen we, daar is de startlinie. Dan gaan we om 1 en 2 heen. 2, dat is een groene tonne. En dat is een spreader. Nou, dan gaan we naar boei nummer 3 voor de wien. En dan weer een lidswien cruiserekje naar fjouwer. Weer een stukje voor de wien naar 5. We gaan naar 6. Dat is dan weer een heel lids cruiserekje. En dan een hele lange slag. Waarom naar boei nummer 7. En dan dat hele rondje weer opnieuw. Ja, je zou haast bedenken dat ze het in de kroeg betocht hebben. Op het eind van de jong. Saffele boeien erin. Maar, ja, maar Sabenustien, maar wel ja, optimaal. Hè? Harry Amsterdam, de wedstrijd Jeremaal. Hij hier, als die wien naar dwars hoe de maar komt, dan hier ze graag. Natuurlijk de op- en delbaan erin gewoon. Maar nou komen er zo volle mogelijk. Het is een hele creatieve manier om zo volle mogelijk cruiserakken. En dus zo volle mogelijk onval. Gelegenheid voor de onvallende skipper en een spannende wedstrijd te krijgen. Ja, maar wat Dini ik al zei, je moet dus ik heel vaak om een tonsie heen. Dus ik de boeironding en het snel, de shiphandling, om het maar eens even niet mooi fris te zeggen, dat is belangrijk, Joert. Nou, we hebben het jeder mooi maken, zei ik al, in 2023. En waar wonder doe? De Snekerpand, denk ik. Nee, Heerenveen. Heerenveen? Ja. Sure. Die dat best voor de archieven. Ja, nou, ik ben van de archieven. Ik in 2022 wie Heerenveen je de winnaar op Snitsemar. En vorig jaar winnen ze tweede. Dus ja, de statistieken jouwen on dat Heerenveen het altijd goed docht op Snitsemar. We binnen onboord hier bij het Heerenveen. Op het voordek. Ja. Wij, dan zie je wat minder de bezicht. Ze gaan maar oprommen. Het is een grote leeg voordek. Dat is straks aanzwollen oors. Maar daar zullen we straks de spanning vielen van de wedstrijdleider of de leider in het klassement. Heerenveen. Wils we even een klokje erbij pakken. Ja, klok met want erbij. ja, wij zitten lekker te praten en dat is dus beroep deze 2 weken ik. Maar ze maken zich al op voor de start. En hier zitten we op minder, of we zitten nu op oorlogminuut van de start. En we zeggen, dit beeld, dat hebben we nog net zo vaak zien deze, of nog net jette zien deze 2 weken. Dat het heel stadig gaat. Hè? Maar er is wien en er is een goed zielbare wien. Want we hadden kampioenschap ik wel eens gehad. Hier met Dirk-Jan Rijinger nog. Toen waren het ziel, toen weer er heel nog wien. Er is gewoon een goede zielbare wien. Maar we zullen de scootjes Joet net heel skeen gaan. Dat zit er net in. Maar nog het is... een minuut. Een minuut voor de start. Shit, daar komt er de Zuidwesthoeken liep het er weer heel van Boppen te komen. Dat was eigenlijk heel tijd, hè? Ja. De jouwer onderin. Derde plakje in het klassement. Daar Ljouwert, die mat nog door de wien. Ja, dat binnen de minuut. Wat is Ljouwert er ontwaan? Achter Ljouwert zit Grauw ik nog. Die mat ik nog door de wien. Ljouwert had helemaal geen gotje om ertussenin te komen. En het is nog maar een hele minuut. Ja, of het is een grandioze start. Straks zo stuurboor tussen alle terug. Maar het lieketje dat Ljouwert al een waardeloze start had. Wat wordt Ljouwert er? Het is net Leeuwen.
Laat helemaal net op een lijn. Nog 20 seconden. Nou kan ze er tussenin pikken. Ja, dat mag dan wel. Dan mag ze ik wel opschieten. Ja. Maar is het God er wel, want er is een keer die valt. Lang waren je boppen bij het startskip. Mooi drachten. Zuidwesthoeken liep het. Hoe komt het maar de tijd? Het liep het nog wel redelijk goed te komen. 3 seconden. 2. Oh, ik wie wat te let met het klokje. Maar daar wie het schot en we jaren nog geen oren loeden. En dan is het jouw. Ja, is dit het plan? Hoe stuurboord bij de Kottervoort? Ik kan het me net voorstellen. Maar soms binder noodgrepen die verschrikkelijk goed uitpakken. En ik grauw weer. Oei, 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 oei. Grauw zit er heel dol net bij. Heerenveen hier uit de middenwaai. De koprenner, misschien de kampioen wel aan zijn, die zit in het midden van het veld. En liep het wel goed voor te wezen. Zit wel wat onder Starum. Ken je onder Starum kroegen? Ja, het is geen stuurboord voort bij de onderste ton. Nou. Ja. Het is natuurlijk, alles is mogelijk. Misschien alles of niks poging. Ze hebben in elk geval nergens les van. We zullen het zien. Hoe het uitpakt. We willen de kopper in de op ziekje. De grauw zit er. Dit is Huzum en dat is wel aardig om te zien. Sjoggerswater onder het helmhout zit. Daar bij Huzum. Ja, we hebben hem net heel dicht in beeld, maar centimeter zit onder het helmhout bij Huzum. Hij is er jood weer bij. Hij had wel pine holle, zei er, maar mooi een paar paracetamol. Koert wel. En ja, hij zei ik van, als je een auto-ongeluk hebt, dan zeggen ze ik altijd zo gauw mogelijk weer in die auto stappen. Dus hij is weer op het scootje gestapt. Eventueel kan Sander het oornemen, die is natuurlijk gewoon aan boord. Maar hij is begonnen als skipper aan deze wedstrijd. En ik denk dat dat een hele goede set is. En ja, Grauw, jongens, de regerend kampioen. Ja, Ljouwert, die ken je nog, die wie nog redelijk op het schot. Maar Grauw, ja, je wil eens weten wat er aan de hand is. Want ik bedoel, eens een mindere dag, een paar mindere dagen. Maar dit is toch wel... Nou ja, we zitten van de morgen eventjes een bakje koffie. En toen kwam Freddy van der Heijden eraan. Ja, die zie het altijd. Oud-bemanningslid. Ik skipper was in de IFKS. Maar die zie het altijd bij Grauw aan boord. En dit hier net meer. Dus we zijn... Nou, dan zul ik hem ook geniezen. Ja, wij vregen hem zelfs van wat is er toch aan de hand? Nou, zei Freddy. Dat snapt ze natuurlijk wel, hè? Ja. Ik ben er net meer bij. Nee, ja, dat is natuurlijk gekkiet. Maar... ja, ik aan het Tjerkstrijker er mee over. Die zit ik aan boord bij Grauw. Maar die zei ik van ja, de oren ben rapper worden. Ja. Maar dan moet je er nog wel een beetje bij zitten bij de start. En dat is het totaal net. Heerenveen, Jere Troddewien. Heel starig, heel beheerst. Ik ben echt de orenbeelden als jij er van de week. Maar zorg eens even hoe mooi die Fok eens continu druk houdt. En dan ging je echt technisch heel goed Troddewien. Je soms bij sommigen heel wild klapper in. Maar hoe komen ze eruit? Ze maten, ja, Heerenveen is ik net als eerste voor het jaar. Het lijkt dat Akker en Lemmer onderin een mooie. Maar deze baan die biedt een heel soort mogelijkheden. Heerenveen met achter een heel soort scootjesdel. Geert Grauw eruit? Oh, nee. Nee, Samuel gaat het nooit net. Nee, Samuel gaat het, maar ze zijn echt wel een heel erg. Maar het zoeken nog wel eens. Dit is best wel heel tricky. Ik zit even snel in mijn hol om een Fries te bezinnen. Maar het is wel heel zenuwachtig waar. Je hebt het Heerenveen nou alweer. Drachten ging Troddewien. Nou, maar zij er alweer achter draaien. Ja, dit wordt nog wel een finale. Hè. Dit is... de marge is groot, maar er kan een heel soort barrière. Joet. Waar had de beste start? Het is ik Jouweren die mooi voort is. Akkerum is mooi voort, Lemmer is mooi voort. En Heerenveen is net mooi voort. Die zit achter een heel soort scootjes. We zeggen Huzum al volle hegen dan hun lezen. Nou, dat is mooi voor centimeter. Een van de laatste in het kampioenschap. En dan hebben we de heel veel boppen in beeld. Daar zeggen we niet correct even. Ljouwert en Grauwen. Ja, die kiezen voor een hele orenslag. Die ben op stuurboord achter het hele veld.
Bizzenvoort en de slag naar het kanaal maken. Ja, we hebben ze nou weer even in beeld. Het veld loopt al heel erg uit elkaar. Helemaal links. Nou, dat is heel nieuwsgierig om te zien hoe dat dadelijk uitkomt. Daarbij die eerste hege tonnen. We hebben 3 hege tonnes. En deze eerste, dat is het langste cruiserek. En er is ik zijn van de morgen op een routebespreking. We doen net een kwartenwedstrijd, want dat is ik wel eens gebeurd hier op Snits. Dan weer is ook iets van, nou ja, het is de laatste dag en we moeten aan ze nog een prijsuitreiking en feest. En we houden op tijd op. Maar nee, zei het wedstrijdleider Harry Amsterdam, wij zielen om en nabij de 2 uren. Nou, we hier in één keer een goede start, dus dan zal de finish om 4 uur heen wezen. Jere Huzem, je zult hem even heel duidelijk zitten. Ziet een meter, naast hem zijn dochter, Maaike meter. En hij zit noffelijk op het achterdek. Krekken zit er niet gebeurd. En ze lezen mooi in de wedstrijd. Akkerum liet het een hele mooie start te hebben. Die luidt boppen het veld. En daar hoort even de plakjes bij, want Akkerum, ja, die zie het, had nog lang bij die top zitten. En die had een paar goede dagen op Lemmerhaan. Ja, kampioen kan ze net meer worden, maar het podium zit er nog wel in. En dan ben ik toch benijd naar wat wij zeiden van Grauw en Ljouwert, wat ben je aan het doen. Maar die komen dit liedje er toch wel aardig bij te komen. Langbaar, die had ik een mooie start. Maar Akkerum had de turbo aan. Akkerum had werkelijk hier een hele mooie vlaag te pakken. En die scheurt hier werkelijk weer heeg en hut bij het veld waai. En die komen nou, en ik net mooi een lietsgotje liek het uit dit beeld waai, maar om de bopperste tonnen heen. Ze maakt hem stuurboord ronden. Ik toch, bakboord. Bakboord, dacht ik. Het is baan G, voor wat een schema het van de verschillende banen op een snits, maar baan G. En dan moeten we de eerste tonnen bakboord ronden. En dan leidt er een griene tonne. Die hebben we nog net jij show van de weekend. Die hebben we nog net. Die hebben we bij de hele SKS nog nooit shown, denk ik. En dat is een soort van spreader. En die is ervoor om een beetje vaardewiens rak te creëren. Ja. En de scootjes wat op elkaar houden. We zullen daar bij de gate van Beek altijd. Maar omdat er zoveel ton niet lezen, de size oranje ton, denken ze van ja, dat mag toch maar wat een oude kleur hebben, want anders rijdt ze helemaal in de war. Laten we even zien naar de eerste bopperste tonnenronding van de Akkerumers. Pieter Meter en Sjugges even wat voor God. En daar komt Langwaar on. Kind Langwaar de tonnen berinnen. Waar zit Jereveen? Jereveen lijkt het wel helendal achterin te zitten. Oei. Wordt het dan toch een zenuwslopend liek als 2018 toen de Krek net kampioen was voor Sietse Brouwer. En toen startten ze achterin, maar toen kroepen ze scootje voor scootje schoten ze op naar voren daar. Jenne Woord kan die nog der voordeel, liek het wel voor Langwarrestwarde eromheen. En dan krijgen we Lemmer en Jenne Woord. Lemmer binnenst. Jenne Woord jouwt rond. Dus dan schroeven we Lemmer Tommeros treien op en Jenne Woord als fjouwer. Nou, daar zullen we die griene tonnen desomheen gaan. En nu de rest van de vloot. Laten we even nemen dat de Grausters. Jereveen geen goede start had. Nee. Maar ik jou het net. Nee. Ja, en dat is toch zijn directe concurrent. En de Jouwer is de volgende concurrent. En die had ik net een fantastische start. Dus je een heel oorbeeld in het wedstrijd nou in deze finale. En dat is alleen maar mooi. Want Jere is de hele man, hè. Ik keurig bij de top. De Jouwer, maar ik oer daar schuif hem nou helemaal in de midden achter al die scootjes del.
grauw is er nou wel omheen. En dan zie je toch dat zo'n start... Ja, hoe beroert hij dan? Ik liek het. En wat ik is, ze zullen hem zelf net zo plant. Ik ken hem ha. net om, liek het. Maar even een opzetteke dwan. Ja, dat komt wel goed. Even met de geek om een tikken. Even goed. voor het. Maar grauw komt hier nog aardig bij. En Ljouwert nou om het tonnen. Ik denk zo'n beetje als het ziende. De hele mannen maakt je daar weer even waait, denk ik. Ik weet net wat die... Ja. Die loeft het wat op. En Heerenveen achterom. Noem het tredje. Ja, wij suggelkoor even om. Dit mag toch gewoon zenuwen wezen, zoals het zeggen, hè? Hoe kan dit? Maar Ljouwert, Jochen. Ja, ik zit dan toch maar even naar mijn schemaatje te zien. Maar Ljouwert op het 9e plak en Heerenveen op het 13e plak. Laat Heerenveen in het klassement nog wel voor de Ljouwerters. En de Jouwer laat ik nog achter Ljouwert. Dus de Jouwer is geen bedreiging in het klassement. Maar... Voor het eerste plak, hè, daar hebben we het nou even over. Ze moeten nog wel even om de bak. Want ja, als Ljouwert nou wel een goede inhaalrace had... en Heerenveen, ja, de oranje wimpel voor je kop. Ja, nou is het zaak om, vooral ik van die adviseurs... de koppen bij te houden. Gewoon zielen, zoals ze van de week ik zield had. Er is natuurlijk nog van alles mogelijk. Het is een onvallende baan. Nou, dat is nou in het voordeel als je achterin lezen. Maar jongen. Heerenveen. Dit hebben we nog net. Jedders, jongen. Lang waar. Op de Veenhoop hier, of wie Jenne Woord hier in zijn minnendij. Waren ze tredje van een 8e startplak. De eerste wedstrijd op Grauw. Wie ik net echt fantastisch. Zandenplak. Nou ja, krijg bij de eerste helte. Maar verder hebben ze heel dit prima zield. Maar 4e plak, een 2e plak en 4 keer een eerste plak. En nou op tredje. Hier hebben ze. Ik heb een volgwaarder van die eerste tonnenronding. 1 Akrum, 2 Langwaar, 3 De Lemmer, 4 Jennewoud, 5 Huzum, 6 Grauw, 7 Zuidwesthoeken, 8 de hele mannen, 9 Ljouwert, 10 de Jouwer, 11 Drachten, 12 wat zijn, 13 Heerenveen. En maar deze staan bloedt wel de top 3 van het klassement. De top 3 staat hij is. Het scoot wel tegen Riemenkoor. Maar nog altijd Heerenveen wel op 1. Ljouwert op 2 en de Jouwer op 3. En dat komt omdat ze alle keer achterin zitten. Maar neem ik nog even de puntjes verschil op. Want dat is dan net vol. Maar ja, dat maakt het net meer uit. Want we hebben geen wedstrijden meer natuurlijk. Maar Nee, Heerenveen 31,6. Ljouwert 34,9. En de Jouwer 34,8. Dus en Akrum luidt heel mooi varon. Maar die komt op 37,9. En die komt... Ik maak dit hele mooie eerste plakje. Maar als de Jouwer in je plakje opscoot voor Ljouwert, dan gaat hij naar de tweede. Ja. Scoot Ljouwert nog 3 of 4 plakjes op voor en Heerenveen bloot jekje, dan is Ljouwert kampioen. Ja. Dus het is nog wel spannend. En zeker zat ze nou lezen hier is op het verschil Snitsermar. gewoon lietser worden. Ja. Nou, dan krijgen we nou tonnen 2. Dat is dus een verre winsttonnen. Hier zijn we bij de Heerenveeners aan boord. Je vroeg Jens Jongsma, de adviseur, op het voordek. Die zien we heel vaak op een opstekker staan. Nou zie ik dat ik voor de wien heel iets beetje druk in het turen zit. Al je plooikers en je scoot Heerenveen al wat naar voren. Nou ja, en ze wien van de wien. Hier ze er gongerik heel goed in, hè, bij de Lemmer vooral. Dus we mogen wel verwachten dat ze nog naar voren scoren. Ja, het wordt je
Het is ik drok. verzees het hier. Dat wordt je straks spannend bij die onderste tonnen hier. Ja. Daar willen ze al hier omheen. Het is een prachtig, dit has een mooi ding. En dit is het effect van die spreader, nou, voortbringer, nemen wat ik wil. Een beetje mooi het Fries wordt. Voor die groene tonnen, dan creëer je gewoon wat we in op een delbaan ik zeggen, dat er een mooi vaderwiensrakking zit. En dat er ik hier wat een aanval in zit. En vooral nou aansten de tonnen zal hier straks in beeld te wijzen. Een hele spannende eerste onderwiense tonronding. En dat is haast altijd na het eerste Lietse kruisrakje. Dan is de eerste bopperste tonnen is heel wichtig. Maar die eerste onderwiense tonnen, daar vallen je aan zijn slachtoffers. Dat kan je nou wel zeggen. We gaan wel jongen dat er wel redelijk goed zielt. Wat de bak nou even zien waar is dat. Komt Grauw daar nou zo mooi voor Del? Ja, Geertje, maar even mooi opletten, jongens even hier. Grauw komt daar voor de wien. Die helemaal naar een minnenstart, helemaal uit de middenmoot. En die had nog net boord om boord. Maar die doet wel een hele mooie set. Die mooi daar nog loeven. Maar nou houdt het op. Ja, daar zit hij kan net. Hij had vol. Hij maakt Akkerum rond Jan. Grauw ging als zesde om die eerste bopperste tonnen. En daar zitten nog een heel soort scootjes. Ja, Want dat is Huzum, die had ik voor aan Jer. En Lemmerik, dat is alle je boord om boord op het stuit. Dan komen ze wel 4 voort, maar die maaien er gewoon alle je tussen. Daar toch liet Grauw toch weer een heel. Ze had die even een aanvalsie, maar ze konden de krek net voor de komen. En daar toch komt nou Huzum als eerste onderwiense tonnen. En die rond hem ik als mooiste. Daarachter hebben we Jenne Woord, die komt ik minder uit. En hier komt straks een gotje. En ja, daar zou ik het achterlezende scootje Samar van profiteren kennen. Je komt een paar scootjes heel min uit, hè. Waar er goed uit komt, dat hebben we als jongen, dat is Huzum. En de Zuidwesthoeken komt er heel mooi bij. De Jouwer komt er ook mooi bij. Wie de romte voor de Jouwer. Die zit heel dicht op die tonnen. Lemmer drukt hem er haast op. Wat? Nee, ik zie de ton even net. We zitten er. Nou, het is even. Het lijkt wel dat ze er oorheen gedrukt waren. Of de Jouwer gelijk weer waarom, of ze ging gelijk de stuurboot slag in. De Lemmer doet het in elk geval. Maar en dit wordt ik weer heel mooi. Een protest. Een protest bij de hele mannen. En dat zal dan Tjen de Lemmer weer. Tjen de Jouwer weer. Wat het even zien, want. Wat het aanspreekt. Nog even deze tonnenronding. Als je de Lemmer en de Jouwer, die liet je die tonnen op nij te ronden. Hier een rare vlag, dat is bij de hele mannen. Bij Lodewijk beter. Ja, en dan is Coat Jerveen daar toch natuurlijk weer 2 plakjes op. Ja, ik denk dat de Lemmer hem goed ronde, maar de verkeers om die wien. Maar we zeggen in elk geval de Jouwer zullen we omgaan. Die maat op nij. Die wie weer. Ja, heel gretig in de aanval. En dat pakte net goed uit. Dus kennen we de Jouwer, zoals het nou lijkt. Hier al liet ze kans het kampioenschap. Dan is dat nou wel verkeken. En Grauw komt heel leeg eruit. Sjuggers even het verschil. Ja. Die zit er helemaal onderuit. Die wil ik alleen maar snelheid maatje. Maar Huzum en de Zuidwesthoeken, ja, die komen er prachtig bij. Der Grauw Hilndal. Ja, het is een schitterende baan. Er zit een heel soort in. Dat is het mooie. En het zijn hele lietse rakjes, dus dan loopt het nou net 4 uit elkaar. Ja. Akkerum lieks niet krekt al een mooi aardig romme voorsprong om die bopste tonnen heen te gaan. Maar het oren witte scootsie volle beter voor het zielen. En ik zal die voor zeggen dat ik Jerveen je gigantisch van profiteert. Die komt heel heeg en hut. Je maar eens even, ja, je kent dat je de oren scootjes nog net, maar die dendert je gewoon, denk ik al, over een heel soort scootjes in. Looit op bakboord, er komt in je oor
stuurboord om bij Heerenveen. Maar zeg eens even hoeveel heger als zij al in het veld lezen dan al die andere scootjes. Jongen. En dan kun je misschien dat je rustig bleef matten. En gewoon je denkt van de afspraken naai komen. Er komen nog kansen genoeg. Geen fouten meer maatje. En dan En komt het wel goed. het voordeel is nou, ze hoeden zich net in die situaties te begaan. Ze konden mooi rustig aansluiten. En ze hebben nou een heel soort romte. Het is nou de onervaringssituaties zullen heel tijd minder worden in het verren van de wedstrijd. Ja, we hier een bijzondere tonnenronding. Maar scootjes die het 4 regen dik om die tonnen gongen. Ik nog een protestsituatie. We hellen hem even waarom. Hier de tonnenronding. Grauw helemaal onderin. Die bezachte voorbij kwam. Die moest het Akrum romt hij aan. Daarnaast Akrum. En dan zien we helemaal aan de binnenkant. Dicht op het tonnen al huizen. Daarachter Jennewoud. Zo gaan ze maar je fjouwen haast tegelijk om die tonnen heen. Ja, Huizem had alle romte. Akrum liet hem wel heel vier in het gat. Ja. Maar ja, die mattiescootjes ertussen litten. Hier Jennewoud. Ze docht keurig trouwens, ja. Ja, prima. Maar het is wel heel voorzichtig. Griene scootje van Langwas zit er nog bij. Ja, en we zien hem nou nog net. Want waar komt die Zuidwesthoek nou in één keer bij? Die zit er helemaal binnenin. En die kan hem heen ondersturen. Hier is de situatie met de Jouwer en de Lemmer. De Lemmer drukt hem omheen. Die houdt het gat dicht. En dat mooi. Maar de hele mannen hier protesten, die luidt hier. Die luidt net heel dicht bij de Jouwer. Dan moet het ergens... Nee, dan moet het Jedderwest gaan dat hij voelde dat iemand er net in het gat draaien mocht. Dat ze net boord om boord wierden. En die Zuidwesthoekers der boppen, die kwam er heel mooi bij. Mooi Huizem. En ja. Nou, het die zullen we nou... De hele mannen dan protest heeft, dat hebben we dan weer mist. Maar dat de Jouwers in de tonnen ziet, dat moet duidelijk wezen. Want zij draaien en door die tonnen nog een keer. En lezen nou dus achterom in het veld. We gaan naar tonnen nummer 3. En dat is weer een cruiserek. Tonnen nummer 4, als ik die corrigeer. Mooi, ja, want omdat die spreader is natuurlijk 2. Ja, wordt voor u ook heel regen. Het laatste dag en dan gooien ze de saffelton ding. Ja, wij moeten de kapper goed bijhouden. Dat geldt ik voor alle skippers en bemanningsleden. Hier werd het Huizem scootje dat dus ze krijgt als eerste om die onderste tonnen gier. En nou, ja, die positie verdedigen je mat. En dan ben er toch wel een aantal scootjes die te dicht in de buurt komen. De Zuidwesthoek, het Begeliks, die zien we hier net, maar die zit heel dicht op Huizem. Heerenveen is aardig naar voren scoot, dus ze krijgt al Ilke. Die is een aantal scootjes voorbij gaan. Die koer gewoon die tonnen onder helisagium, zelfs Gragavoer, kwam dus vol heger in Cruzac te lezen. Ja, dit is zenuwachtig ziel, net zo volle druk in het zaal. Nee. En het Huizem scootje, ja, net... Misschien de allersnelste van de vloot, maar juist maar wat wien, dan wil het wel weer. Maar ze komen je knap uit die startwaai. Het akkermescootje. Dit was best uit de start kwam, maar nou oude zakken binnen. Ja, maar die revancheert zich wel weer. Hier wel een god, maar rent nou wel weer aardig. En dit is wel het akkermerwaai. Ja, dit is wel waar voor Akkerm, dat klopt. Zuidwesthoeken. Of zat gewoon ze staren. Ik zeg altijd Zuidwesthoeken, want er zit nog een keer SWH in het zeil. Heerenveen, de leider in het klassement, kniept hem boppen het scootje van wat zijn uit. En ja, wat zijn hebben ken ik nog net zo volle pot aan breken in dit kampioenschap. Nee. En daar is er net zo volle moeite mee. Hè? Wat zijn eruit en dan get ik gelijk
Heerenveen door de wien. En dan kun je mooi zien de boothandeling. Jesjewik. Het tuig klappert haar amper de fok. Ze bleven druk houden. En dat betekent dat ik gelijk weer op snelheid wist. Dan kunnen we de Zuidwesthoeken onderwijs naar de tweede bovenste tonnen. Tonnen noemen we fjouwer. En dan had Auke de Groot. Ja, we binnen nog net. Maar de tweede weken van het kampioenschap had hij heel mooi zield. Ja. Dit is een heel goed kampioenschap voor de Zuidwesthoeken. En nou maar eens even zien, daar komt Heerenveen en ik al om. Een van de Zuidwesthoeken is een van de scooters met het minste yield omhanden. En heb ik besloten om neer te scootje te verhoren in die formule definitief is. Dus, ja, ze doen van alles en dan moet het straks weer hoor. Het yield vergriemerij hier voorop. Dit is Anneke. Anneke de Groot, de dochter van Auke de Groot. En Anneke is een hele goede wedstrijdzieler in de Lietse zielbootjes. En ja, we hebben het wel eens over de eerste vrouwelijke skipper. Nou ja, zij is een van de kandidaten. Waar wit, maar Auke is zo'n minded, zit ik op het skip. En ja, kans zit direct dat er natuurlijk verkeersen wordt om dat minded zien hard opvallend. Jere. Ja. Eigenlijk in één rak. Ben je al weer naar voren. Heerenveen. Mooi Akrum. Zuidwesthoek is om die tonnen heen. Akrum gaat nou eens tweede. Van Tretjen naar Treien. De gebroeders Brouwer, mooi. Zuster Brouwer. En een terhenstreek aan boord. Ik altijd mooi vind ik dat. Ja, Ale de Vries. De senior aan boord. Er zit nog een Brouwer aan boord. Maar dat is heel ingewikkeld met die familie. Dat is een achternevel ook van Sietse. Dat beziek ik net uit te lezen, want dat snap ik zelf ook net hoe dat krek zit. Maar je straalt wel. Ze willen net omheen. De Akrum die had een loefdueltje. Heerenveen wilde gewoon net omheen van. Liet hem del vallen. En dan. Wat zijn is als 5 tonnen gaan. Zij gaan ze ik nog net west dit kampioenschap. Dus dat gaat van wat zijn. Ik prima. Maar in één rakje. Ja. Alles op een kop weer. Ja. Het is ongelooflijk. Ja, 1 luidt de Zuidwesthoeken. En 2 Akrum, 3 Heerenveen, 4 Huzum, 5 wat zijn en 6. Dus je hem onder in het beeld. Lang waar is ik al om de tonnen heen. Daarachter weer een green scootje. Dus dat is Ljouwert. Die luidt nu op het zondeplak. Is ik naar voren te gaan. En wie is ze krijgt nog het ziende. Nodus Sande. En dan achter Ljouwert Grauw en Drachten. Grauw, toch ik weer aardig al wat zakken. Jenne Woord, ik een verliezer. Achter Drachten Jenne Woord. Maar we zullen toch Joert een hele oren uitslag. Of uitslag is nou het ja, nog net. Maar de eerste tonnenronding ja. dan we de hele week zien hebben. Dat is nieuwsgierig. En de laatste binnen ik gast om deze tonnen heen. En dan het starteiland. En in dit cruiserakje wie het altijd de befaamde krokettenslag zoals ze dat nemen. Er is een bepaalde hoek. Als je het frituur van het starteiland roeken, daar moet je net zitten. Want daar is een hele draaiende wien en valt de wien helemaal voort. Ja, die sneakers die hebben we overal bijnamen voor. Maar nog heel tijd de reden protestslagen bij de hele mannen zeggen we. Ja. En hier weer een loefdueltje ontstaan. Tussen Grauw en Drachten. De Lemmer en de Jouwer achterin het veld. De Lemmer op Tolwe en de Jouwer op Tretjen. Onderwijs. Naar de tweede onderwijs tonnen. Daar
achter bij de Grutte Grienen, zoals dat eilandje daar heet. En de Lietse Grienen. En dat is ik de bijnaam voor het scootje van Langwaar, de Grutte Grienen. Ja. Daar gaan we straks weer omheen en dan krijgen we weer zo'n mooie tonnen ronding onderhelling als Nies krijgt. Nou zitten scootjes wel wat verder op elkaar. En dan geven we weer onderwijs naar Wern. Naar het derde cruiserakje in deze baan. De jouwer die waar Nies krijgt toch lemmer op de ton drukt. Reglementair. En had hem rekken en moest opnieuw die tonnen ronden. Maar ja, lemmer had er... Is er ik net vol mee opsketten, want die looit op een 12e plak. Zuidwest ook er nog voorop. Akrum die loeft wat. Loeft een beetje. Die shut het gevaar omkomen van Huzum. Want achter Jereveen, dat zien we nou heel mooi, daar is Huzum. Hoe reageert Jereveen hierop? Net ligt het. Die zielen gewoon haar koers. Het is net slim. Ze sjuggen hun concurrentie. Ik aardig 4 achter hun zitten. En dan maaien de scootjes er wel tussen. En het is, maar de vraag is dat slaagt, want ze maaien vanzelfs een aantal extra meters door die loeverij. Maar voor het verwerkingsproces is dit natuurlijk hartstikke mooi voor Citemeter. Om gewoon een mooie zieldaai. Mooi wat voor iemand te zielen. Zuidwesthoeken had nergens les van. En dan bedoelen we van oren scootjes. Ja. Ik zet de draai al in naar de tonnen. Je mooi in beeld linksonder. Tonnen nummer 5. Nou, maar is nou zien. Ze lezen er een mooie aan uit, ja. Komt Jereveen op T-boord onboord bij Akrum. Dat liep het er net op. Ik heb al vaker even over het Zuidwesthoek scootje gaan en over de fokkerdist, Jan de Groot. En toen zei ik, dat is een neef van Auke, maar dat mag even rectificeren, want het is Auke zijn broer. Dus Auke onthelmhoudt en zijn broer bij de vak. Krek als bij de man van het Jereveen. Dan mag nog wel even goed oefenen op die familieverband. Het is saai ingewikkeld, Elke, jongen. Dat... Ik begin ze weet het zelf, soms ik het hier, ja? Maar weten waar de huid man binnen. Dat is wel essentieel, ja. Maar Auke de Groot, sjuggen we even voortvliegen. Ja, jong. Maar dat komt natuurlijk ook omdat die oren mal koor in de slag binnen. Ja, dit is efficiënt. Het is duidelijk dat Akrum hier als eerste om het tonnen maai. Jereveen die wil wat remie. Die Huzum maai die ertussen. Nee, dat liep het mij net. Huzum maat achter Jereveen. En dan wat zijn, die positioneert zich net goed. Die komt onder het tuig van Jereveen te lezen. En daarachter Langwaar. En wat is het belangrijk om de gong in het skip te houden. Want mensen denken wel eens met Hudde Wien. Ja, dat is moeilijk zien. Maar nee, dit is maar dit waar juist je even de vertraging hebt. Dan laat het skip gelijk stil. En voordat het dan weer op gong is, skippen weer ongeveer tussen de 15 en 20 ton. De meeste zijn 16 en 20. En die massa moet er weer op gong gebracht worden. Nou, en we sjuggen het ik. Geen beweging op dek. Net te volle rinnen. Ieder trillingje terug het skip is ik weer een verstoring. En Jereveen komt heel mooi om die tonnen heen. Achter Akrum.
Dit zal wat zijn. Dit is wat zijn, ja. Nou, en die... Hier ging Griff weer een soort scootjes hoor het wat zijn er scootje in. Hè? Want die komt heel leeg om die ton uit. En we zeggen, Huzum gelijk draaien. Had hij die romte? Ja, dat is krap. Dat is... Maar het lukt. Want dat zal lang wezen, die achter het Huzumer scootje. En die had ik aardig gekomen, ja. Langwaar zielt er goed terug. Ljouwert is dat. Nou, nou komt Ljouwert om het tonnen. Die had... Daar zit een gotje tussen. Langwaar en Ljouwert. Nou, we Ljouwert de zand om de tonnen. Dan ben die niet op sketten. Want die lijn ze krijg ik zonde. Die hele eerste zand die lezen nog krijg als ze krijg. Dus dat is niet verloren. Misschien daarachter. Grauw wie ze krijg achtste. Die nou ik als achtste om die tonnen. Beetje bak horen, dat zullen we hier. Dan houden ze de fok een beetje in de midden. Dan krijgt hij weer druk. Dan wordt hij... En dan krijgen we druk op het voorschip. Dan hoeft de skipper minder met het helmhout te sturen. Maar toch die druk op het voorschip draait dat schip mooi om zijn as heen. Daarna hebben we 4 litten. En dan moet het achterschip weer terug het grutzeil op koers gebracht worden. En zo ga je zo min mogelijk stuurmogelijkheden. Ja. Ja. Dit gaat er in aan de verkeerde kant. Bij de hele mannen. Aan de verkeerde kant van de... Ja, en dat gingen ze graag ooit willen, maar ze waren ik omheen gedrukt. En dat, nou? Dat zult door Drachten West gaan. Ja, wat nou? Nou ja, dat is duidelijk. Ze maakt nog een keer. Ze had de baan het zield. Nee. De tonnen rijdt je aan de goede kant en het komt terug in orde. Dan kan je een protestje en een keer terugzielen. Maar als je aan de verkeerde kant telt, dan heb je de baan het reglementair zield. En dan moet je, sowieso, ik al, komt het terug in orde, maak je weer om. Ja, dat wie de beide dragste scootjes weer, die hebben we van de week wel eens vaker met elkaar in de clinch, jongen. Ja, heel vaak. Ja, het had er een mooie gongen. Het liep het bepaalde plakken dan nou toch echt wel een beetje meer wind te komen. Huzum had gelijk de stuurbootslag maken. Onderin, boppen in der, de Zuidwesthoek. En Jereveen, die kiest de slag door de midden. Ja, nou zullen we toch echt duidelijk ietsje meer helling in het schip. Ietsje meer druk. Dan kun je de fok wat strakker zetten. Het ligt er net op dat de hele mannen die tonnen nog een keer rond. En volgens mij varen ze gewoon terug. En als er net een protestje ondertekent. Ja. Ja, we kennen. Zullen we dat nog eens even besjen? Hoe dat gong ze krijg? Mooi die tonnenronding. Hier, hier zullen we die 2 scootjes naast elkaar lezen. Drachten en de hele mannen. Dit is Drachten. En dan aan de andere kant van de tonnen. Dat is toch de hele mannen? Ja, dat is de hele mannen. Dat is de hele mannen. Maar ja, je kan eigenlijk hier nog net zo vol hoe zeggen, want zo'n situatie bij die onderste tonnen, die gaat al op 3 escapes-lengtes van de ton in. Als, ja, dat is zo, maar het is duidelijk dat ze aan de verkeerde kant van de tonnen. Ja, dus, daar is geen twijfel hoe mogelijk. Reglementair. Nee. Hij ze net de baan zielt, iets ze zielen. Nee. En nou liep het er toch wel wat verhoring in de top te komen. Oké. Dus het is in ieder geval nog wel duidelijk de Zuidwesthoeken. Ja, maar hier hebben we de Zuidwesthoeken. Huzum,
Huzum Eerst komt dichterbij. liep het gewoon Heerenveen voorbij en ik lang waar. Zullen we toch jij er, dit rakje. Ja. Ze ben wat jij ervoor klapt. En dan is het wel een aardig god. Ben echt hele lokale vlagen. Dat zullen we nou ik wel goed door het wetter. Stikken die gewoon aardig vlak binnen. En weer wat meer wien. Ja. Voor Heerenveen heel noneerd onderhalf het kampioenschap. Die zullen het, als ze maar uit de risico's blijven, dan is de zand nog niet onderhalf. Maar ja, Huzum. Hier nou laatst in de stand. Ik ben even bij de hele mannen onderin. Ja, maar dat komt natuurlijk ook omdat ze in de wedstrijd net mooi Ze staan op een 11e plak. Ze staan op een 11e plak. En Langwaar, die staat... die staat negende. Ja, en die zielen je toch even in dit rakje. Hier is het Zuidwest ook. Heerenveen voorbij. En die hebben een aardig gotje. Ja, daar komt Huzum dus nou achterom. Noem het waar. Mooi, ik een aardig gotje. En dan Langwaar. Op Langwaar en nog een groter got op Heerenveen. Nou. Het havende scootje van Huzum. Op deze traaien inzetten zo'n bij de boekmakers, dan hier je een heel soort winnen kennen. We zitten nog betiet in de wedstrijd. Ja, zeker. En dit is ook wel moeilijk zien, ja, want je onder het starteiland om dan de win te vinden. Ja, want we zijn nu vlakbij de even zien starttoer. wat hier gebeurt. Ken Huzum al trouw de win? Dat kent toch niet? Oei. Maar wat? Nee. Wegwezen, hier hebben we. Ja, Huzum hier even je rekken mee houden. Dat maakt waar zo'n verschrikkelijk gong hier. En ja, die moest hier heel erg Andries Brouwer behoorlijk aanhouden. Ja, dan kun je twee dingen van. Dan kun je de protestvlagen, maar op een laatste dag is het ook wat lastig. Maar Huzum kan ik zeggen, ga maar even voorbij. Dan praten we nergens meer over. Het is tegen je wedstrijdziel, maar in het klassement is het voor hun net zo volle onhoorn. Ze willen gewoon een mooie dag. Maar deze twee scootjes, die ben toch Heerenveen voorbij. En als we nog eens even over een slachtoffer praten, maar of een winnaar. Hier zullen we het gele kopje van Grauw alweer komen. En waar is Akram bedarren? Akram hier niet krijgt tweede. Ja. Ja, Heerenveen had een beetje hetzelfde probleem. Maar die is wel on het tonnen rond. Die is maar een ronding bezig. En Grauw kent hem net eruit wat ze willen. Akram komt daarachter om. Ja, het Dus is weer bijltjesdag in dit kruisrak. Mooi wat plakken verlen. Want ik hier nou eens zesde om het tonnen. Grauw die is 3 plakken opscoot naar voren. Heerenveen een plak zakken. Ja. En Grauw zegt dat ik nog een mooie dag zielen willen. Ja. Nee, ik bedoel, dat is toch... Nou krijgen we een heel lang, hele winserak. En zit het voor Uzik. Is het wat dreger om zieltechnisch commentaar te Jan. Want het begint weer helemaal van de bopperste tonnen tenminste. De eerste die eromheen binnen. Helemaal weer om. Nooit ter haast. Nooit ter haast. Nooit Boeisaan. Ja. Hier Akram om het tonnen. Als nummer 6. En achter Akram komt Ljouwert. Liek het mij, ja. Dan is er nooit 3 kruisrakjes. Is de hele vloot
volledig uit mijn kostlijn. Trommelkoor husselen. Trommelkoor husselen, ja. Van onder die boppen en enorme gotten. Ja. Maar nou, ja, dit zullen we gewoon... De tweede keer dat we dit hele cruise, die 3 cruisezakken, we zullen net weersjen, want dan binnen de gotten weer wat grutter. Maar ja, het is een verriedelijke wien. Je zit net volle wien. Dit is vlak bij de starttoer. Bij het publiek. Een heel soort publiek er ik weer op het starteiland. En er is ook al onkundige trots de wedstrijdleider Harry Amsterdam dat daar ik de finish plak financieel. En pas na 2 uur, hè? Ja, na 2 uur net denken van het wordt een kwarte wedstrijd. Nee, mooi langzielen. Maar ze zien wat een publiek. Een heel soort mensen bij je op komen. En dat komt natuurlijk ook omdat het nog spannend is in het klassement. Omdat de kampioen nog net bekend wie op deze laatste dag. Nou, die mensen hebben een prachtige dag, want het is ook nog mooi waar. Dus kan ik nog eens even een verkwollingsziekje in het wetter. Alweer een poortje baaien. En dit is... Nou, Celustri. Voor al uw toeristische tips. Geertje de Vries. Ja, maar je zit de sfeer er goed in. En hier komen op dit plakje... aanst nooit... dat de winnaar begint is, de noemen ze 1, 2 en 3, maar de komt naar de wal te lezen. Hartstikke mooi. Iedereen kan er bij wezen. Hè. Je hebt iets via die prijsuitreiking besloten. Hè. Wie het in de tent en kregen de meesten niks van mij. Nou gaan ze ervoor kiezen om het zilveren scootje hier voor de wal, voor het publiek. Dus iedereen kan daar ook gewoon blijven aansten. Dat is hartstikke leuk. En daar wordt het zilveren scootje... Toch, ja, de voorzitter van de Rabobank of zo. Ja, van de Rabobank. Wordt het doorhandig. Commissaris van de Koningszeel. Ik greep onwijzig wezen. Daar krijgen ze altijd de Berenburg van. Die had een blad met Berenburg die bij had hem. een blad, ja. En ik kan me de beelden nog herinneren. Die dat Ed Nijpels eens een keer dat ik dwars zo. En daar zat tussen die skip mijn knoffel. Oh nee toch? Ja, dat. Oké. Hier de hele mannen. Nog heel tijd. Te herkennen aan de rare protestvlaggen. En dan heb ik altijd zoiets van, het protest is mij een beetje terugzetten. Maar ik denk in dit geval op de laatste dag en voor hun in het kampioenschap, ja. Nou ja, en ik omdat ze net de goede route zielt, hè. Ik nog. Ik nog eens zelf een grote fout maken. Dus hel hem er maar uit. Dan ben ik best inconsequent als ik weet ja, wat. Het was koetsjes die het mooi var in het klassement meidoggen. Zeggen we Joet achter in het veld. De Lemmer en Jennewoud. Maar hier zeggen we een loefdueltje tussen Grauw en het Heerenveen. En dat... En waar profiteert ervan? En liet Heerenveen net alles gebeuren. Want ja, het is net alleen nog Heerenveen. Daar zit ik lang waar. Ja. Waar jouwt het eerste op? Dan is het Grauw die oer het scootje van Heerenveen heen gaat op snelheid. Dan hier Heerenveen toch even iets agressiever in het begin loevenmatten. Maar dit is weer in het voordeel. Er zit nog een oorscootje. Lang waar. Ja. En ja, die ging wel mooi. En Heerenveen die zei van ik je maar mooi ervan terug. Maar die wordt oordutsen. Die wordt voorbij ziel terug Grauw. Daar zien we de Zuidwesthoeken. Nog mooi op kop. Eindje los van Huzem. Oh, wat zo dat ik een prachtige dag voor Auke de Groot wezen. Oh. Hier op een snits op het binnenwetter. Mooi dat grote scootje te winnen. Er zijn natuurlijk meer grote scootjes. Ik denk gewoon lang waar rond de Jouwer. Maar ik de Zuidwesthoeken. Ja, die had een gatje. Ja, zeker. En dan komt die hiersterkop weer uit het rom, hè? Nou, ja. Dan krijgen we weer een Polonaise op het dek van de Zuidwesthoeken. Mooi voorop een man die een hiersterkop opzet.
En ja, het jouwt ik neer. Ze hebben prima zield deze 14 dagen. Er zijn echt zo'n scootjes die er wat uitrennen. Maar de Zuidwesthoeken, Auke de Groot, is de onvierder van die tweede riegen. Ja, een heel gat. Huizem er nog mooi tussen. En voor Heerenveen is hier nog niet aan de hand. Zolang hij maar genau Ljouwert en de Jouwer en dan ik nog achter hem had. En nou zelfs Ljouwert hem nog voorbij komt op een paar plakjes is nog net zo slim. Nou ja, als Heerenveen hier mooi zielen bloed, dan is er grote vreugde straks als ze op de finish komen. En dat weten ze ik. Juist bij de prijsuitreiking op een lemmer. Wie ziet ze direct net. Maar ja, hij werd dus een beetje heel. Zijn broer Harmen die hellen de prijs op. Nou, ik weet net als elke nien dat in de gaten hier. Ik denk een heel soort mensen net. En doet ze de prijs op hier, ophellen hier. Heb ik nog eventjes een wutje mooi zijn hand. En ze hielden dat zelf ook heel goed in de gaten. Bij de eerste 8. En dan ben we kampioen. Hier is Ljouwert. Ja, daar hebben we het nog net zo vol over. Nee, omdat ze wat achter ons zielen zelfs. Het weer spannender was dat Ljouwert ik voor ons zit. Vorig jaar hebben ze hier nog won. Op een snitsen maar. En toen hier ik naar een protestje nummer 2. Dat weer lemmer. En dat protest won ze. En daardoor kwamen zij nog op het erepodium. Tredde plakje. En waren ze tredde. En hij is een hele mooie riegedel set van eerst 5e, doe 4e, doe vorig jaar tredde. Nou ja, nadat het Satrokje, dan worden ze dit jaar 2e. En dan is er vervolgend hier nog maar een plakje mogelijk. Ja, nou, dit hier ik al met waande. Ja, het is zeker. net helemaal slagen, maar wel op een 2e. En hier de Zuidwesthoek, mooi terhinnen op de achtergrond. Die is al lang en lang in het kruisrak onderwijs naar de eerste bopperste tonnen die we zagen, die ik rond hielden van de start. Dat liep op mij een kruisrak wat net zo heel volle onvallende mogelijkheden is zitten, maar dat ze we aan ze zij maatje de slag helemaal zetten ze terug naar het Prinses Margrietkanaal. Huizem. Heel mooi, heel knap. Van centimeter. Nou ja, laten we Sander dan ik maar even nemen, want die zit er voorop. Die had een paar dagen het helmhout in handen houden. Maar Siete en zijn bemanningszielen. Mooi het Huizem scootje naar een prachtig tweede plakje. En Langwaar houdt zien, derde plakje ontnota ik nog. Grauw liep het Heerenveen voorbij te wezen. Ja, lees ik nog binnenste, dus Ja. het is nieuwsgierig hoe het tussen Akkerum en Heerenveen komt. Maar dat lijkt nog wat op elkaar, die zit nog net in beeld. Rugster, nou helemaal links. Maar die zal ondersluiten matten. Achter Heerenveen aan. Hier Langwaar. Zo ik de eerste keer wezen dat Langwaar bij de eerste treien zielt. Van uw debutant Andries Brouwer. Maar ja, hij had wel vanzelfs de regerend kampioen. Van Achter hem, vlak achter hem. Vlak achter hem. En hier litten de Grauwsters toch zien. Ja, toch. Ik weer een hele bizarre start die ze hier. Hoe stuurboord achter het hele velddel. Ja, dan is er toch weer bij. Ja, je ziet wel mooi dat Akkerum keurig achter Heerenveen aansluit. Heeg om die ton is heel wichtig. Hoe zou het mooi de spanning aan boord wezen van de Gerben van Baan. Ze weten vanzelfs dat
zo goed lezen. Concurrentie achter je, dat is helemaal duidelijk. Hoe je net de rekening. Nee. Is het heel simpel. Dan komt Ljouwert wel wat dichterbij. Akkerum draait voort. Ja, die ziet in de smarrigewien van Heerenveen. En hier hebben we Willem Zwaga met Ljouwert als koetsje. Het was zonde om de tonnen. Maar had wel weer wat aansluiting op de kop. Hier een minnenstart. Ik die Sjoerdslag. Misschien toch ik de spanning. Je weet het net. Ja, het is... Want het is wel waar voor het Ljouwerterskoetsje. Wat ligt er waar? Maar een startwan is een kwestie van een heel soort oefening. Dat doen ze vanzelfs ik, maar dat is ik. En timen. Maar toch dat ze eens de hele week met hun windschild hebben. Met die timing in één keer weer dat geldt voor iedereen vanzelfs. Ja. Maar dan moet je dat weer aanpassen. En dat kan dan soms wel eens weer helemaal... Ja, dan zit het er eventjes net in. Want als je echt mooi zo'n gong iedere keer door die startlijn... Ja, dan... Je dat heel hoor, dan maar het lichte waar. Achter Ljouwert een god. En dan komt de Jouwer als 8e. Nou, die had ik een heel soort skip min hellen. Ja. Want die was al de laatste. Die moest om eens 2 keer om het tonnen, hè? Die is ont in Helly. En dat zei erin is de jongen. Het skip rent geweldig. Hij zei het wuddelijk, Jimmy. Wat is dat mooi dat je op zo'n scootje zielen mooi. Nou. Heerenveen. En hier de Jouwer. Mooi wat zijn er achterom. Een grauw houdt Heerenveen in de smiezen. Heerenveen die hoe een eigen slagmaatje. Draaide achter Grauw waai, maar Grauw gaat diezelfde slag in. Waar dat net doet, is Ljouwert. Die zet hem terug. Helemaal tot onder geul. Dezelfde slag die Aukere grote doet. En Sjuggers, hoe vier die al voort is, die is al een 200 meter. Laat hij voor op een nummer 2, Huzem. Ja, dan Chevalier, Akkerum. Ja, ze maken varring Jan, maar komt het toch beter voor dan... Er is toch wat onrust hè, bij Heerenveen. Ze zielen net niet voor. Ik gelijk weer door de wien. Ja, er is niet aan de hand, maar ja, het mooiste gevoel is natuurlijk dat je wat voortvaren. En dat bedoel ik mooi, dat je wat skippen inhellen. In elk geval op hetzelfde plakje lezen deel, maar dat gebeurt net. Zo ben ik terug Grauw voorbij gegaan, dat wie niet correct al, maar ik Akkerum zullen ze straks griffen hoe bakbotje inkomen. Zuidwesthoek is alweer bij de eerste bopperste tonnen. Die leidt er echt een hein uit. Hoe het in de gaten houden door de provinciale waterstaat. Alle autoriteiten en polities en binnen ik op het water om de veiligheid in de gaten te houden. En rjochtje we nou de groene tonnen. Het is een, ja, het lijkt wat een spreader, maar hij loopt wat verder voort dan bij een op een delbaan. En hoe komt Heerenveen daar weer bij?
Hier hebben ze. Had nou weer wat een gunstiger wien. Looit wat heger als Grauw. Grauw zelfs nog wat voor. Huzem nog romp voor. Hier komt Huzem om de tonnen heen. Daarachterom nog altijd lang waar. Ja, hier hebben we een dakterras op het, op het eiland. Zie ik meestal maar een verrekijker. Hier zit de bemanning van de Snekerpan. En alle oorgasten die het te krijgen hebben met de Snekerpan. En daar moet Jappie Visser ook bij zitten. Ik heb hem nog net echt spotten kennen, maar Jappie zou de wedstrijd van nou dat dakterras besjen. Nou, hier ben we weer on boord bij de Jereveeners. Nou ja, net echt on boord, maar vlak achter het schip van Jereveen, achter de Gerben van Maan. En hier ben we on boord bij de Gerben van Maan. En dan zorgen we dat in die Akrum voor het scootje van Jereveen. En Ljouwtik? En Ljouwtik. Hier. En wat ik nog wel even wurg is om te vermelden, is dat bij Akrum hebben de hele tijd zitten er 2 meters achter op het schip. Pieter Meter, skipper, en Johannes Meter, de jeder skipper van het Huzemerscootje, als adviseur. Maar Joet is Johannes er net bij. Hier is Sietse Brouwer, maar Jaap Jongsma als adviseur. Dan ben ze toch een trein fjouwe scootjes inhellen. Ja. Waaronder hun grote concurrent, het Ljouwte scootje. Ja, maar er moeten meer scootjes tussen zitten om Jereveen echt te bedriegen in het kampioenschap. Maar we zien hier zenuwachtig van. Nou ja, dat zullen we nog wel kennen, ja. Het grauwe om het tonnen is nog altijd de nummer 4 in de wedstrijd. Het lijkt mij dat Ljouwt Akrum ook voorbij is. Ja, wat het een hele mooie slagslijn daar. Ja. Die had hem correct als Auke de Groot. Ja, en Akrum helpt hem net, denk ik. Oei. Dat wordt heel dreig, want Ik Ljouwt had er al moeite mee en Akrum loopt er nog achter. Je moet even een opzetten, maar... Dat wordt heel dreig. Dat wordt heel dreig, want dat ja. is al een hele lijn. En dan komt er al de oren aan. Maar ja, keuzes had hij haast net. Dan is dat voor het vallen en gijpen en op nee. Nou, dan weet ik dat je achterom komt. Ljouwt is er omheen. Ja, en hoe komt het met Akrum? Akrum en Jereveen. Akrum heel dreig. Oei, oei, oei. In elk geval kan Jereveen mooi een soort snelheid doorheen draven. Het lijkt wel dat ze het heli. Ze heli, ja. En Jereveen het volle meer gong. Dus we screw op. Jereveen op 6 en Akrum op zo'n. Nou, dat is goed beteerd. De volgwaarder in de wedstrijd 1 Zuidwesthoeken, 2 Huzem, 3 Langwaar, 4 Grauw, 5 Ljouwt, 6 Jereveen en zo'n Akrum. Pieter Meter
Ja, ik hier krijg door hem. Hè. Johannes zit net naast hem, dat zullen we. Johannes die zal mij zo'n Sandermeter in de IFKS. Sandermeter zal der skipper worden van de, of is dus skipper van de toekomst. Dat is een soort van opleidingsscootje. Want het is de bedoeling dat Sander straks skipper wordt op het Huizemerscootje. Maar hij wilde nou net zo opstappen, want hij zei: ik kan nog nooit skipperen, ik wil daar eerst wat ondervinding mee krijgen. Nou, hij had 2 jaar de tijd om daar ondervinding mee te krijgen in de IFKS. En Johannes die zal hem daarbij helpen. Dus Johannes zei van nee, ik zie morgen net mee. Dat zei de Jossion Jimmy, want ik ben bij Sander bij de tarrieringen van de IFKS. Maar ik zonder Johannes docht Akram het goed. Akram docht het prima, dit kampioenschap. We hebben oors ik wel eens zien dat het de tweede week volle dreger weer voor de Akramers. En dat is dit hier net zo. Pieter Meter zit er heel tijd mooi bij. En docht ik heel mooi in dat kampioenschap. Je hebt echt bij die saison-scootjes die het de tjenst uitmaakt. Dan zien we nou toch dat er al dit rakje weer wat meer wien komt. Wat een broers voor de kop. De Jouwer. Op een rondje draait. Nou op een 8e plakje. Heerlijk. Lekker lezen op het dek. Ja, concentratie. Sjumma, ze sjuggen alle hier omheen. Ieder zijn positie. Dit is wat zijn. Die zit achter de Jouwer. Hier hebben we de Lemsters. Ja, het begin van de Rieren, de eerste weekend er ik mooi bij. En ben toch nou een beetje behoorlijk, een beetje wel aardig achteruit zakken. De dregenwedstrijden op hun eigen thuiswetter. En nou ik op een joggende plakje. Maar debuterend skipper, dus... Het wat krediet, hè? Ja. Dit is de hele morgen. Kom nou ik bij die tonnen. Liek het mij. Ja, hier is hij. En er zit al aardig meer gong in, hè? Nou. Ja. Zag ik al wat meer rimpeltjes op het wetter. En dan krijgen we achter de hele mannen alleen dan nog Jenne Wout. Ja, daar heb ik van zezen dat hij een prima start hier. Zelfs nog de oranje wimpel onder de opstekker hangen als leider in het klassement. Maar ik de laatste dagen minder presteert. Ja, dat gaat dan vooral om die 3 wedstrijden op een lemmer, hè? Dat, en de lemmer en Jenne Wout wat minder presteerden. En jesje we dat Huizem gewoon opslokt wordt in 1 keer. Toch 3 matjedoren van de SKS. Grauw op, Ljouwert gaat doorheen en dan die ene doorheen, gaat de Horen doorheen en dan gaat Jereveen doorheen en dan gaat Akram doorheen. En dan lezen ze in 1 slag. Ja, hier je toch wel iets meer op verdedigen kennen, lijkt het mij. Dan hoor je misschien, ja, dat doen ze nou. Nou is een beetje omheen gelezen. Maar ja, of ze hebben een keer de wie net gaan en de oren wel. Maar iemand die nergens les van had. Dat is de Zuidwesthoeken. Ik ken natuurlijk die tonnen ik heel mooi ontsnijden. Als je geen scootjes in je nekken haar te hiergen. Nou, Auke de Groot had ik wel een beetje de douwe visserlook. Een hemd, ja, maar dan net een wit hemd. Nee. Nee, Huizem liet het haar stil te lezen. Grauw is er omheen. Oerheen. Ljouwert is er oerheen. Jereveen gaat er omheen. En ik
Akkeren. En weer eens Langewaarde, want dat looit treden. Ik Langewaarde. Die looit er helemaal onder. Die looit ik voor DS ongeveer. Dus we krijgen weer een hele oren top treien als ze krijgt. De nummer 1 bloedwol hield het hetzelfde. Stabiel op 1. Zuidwesthoek. Hier is Langewaar. Het wol wat gong. Maar er binnen heel soort scootjes oer hem heen gaan. Ander is Brouwer. Nou is het wel zo dat Grauw haast Giepje maat straks. Die zei heeg bij die tonnen uitkwam. Dan zit er dichtbij komen, maar ja. En kan de hele mannen nou meer hele wien varen, dan krijgen ze volle meer gong. En dan moet ze nou wel weer onder die tugen trosje te komen. En dat is dreig. Grauw had vrije wien. Ljouwert het nog onder Grauw. Heerenveen is zijn positie wat kiezen om te verdedigen op Akkeren, wat heger opstutsen. Maar ja, dan is het nou ik haast voor de wien. En dan heb je volle minder gong. De loert zit er nog net in, maar... Grauw zet de draai in. Dus die luidt nooit worden. En dan is dat toch weer wat de oude douwe vissen die het weer joggen. Die minnenstart, dat is net bij de oude douwe vissen. Maar nou een minnenstart wil weer echt naar voren te skarrelen. Hier vrienden de scootjes zien Helly. En hier nou als tweede om het tonnen. Swettering, de man met de stok die bepaalt hoe diep het er is, of die shut hoe diep het er is. En dan met de oren even mooi traapje om. Er staan dan merktekentjes zowel op die pijlstakkers op het zwet. Dus dan weten ze hoe vier die erin maakt. En als je tot het lang waren, wat een beetje uitkwam, ik denk dat ze toch hele wien en volle met gongmaatje kennen. En toch weer onder die scootjes waai komen. Ze zijn natuurlijk wel voorbij Veentrol Grauw en Ljouwert, maar Heerenveen en Akkeren die hebben aardig heen opstutsen en die lezen nou heel hard voor de heer. En slachtoffer daarvan is ik Huizen die helemaal boeten zit. Maar er zit een enorme skifting in. Ja, en dat maakt het dat we heel dit oren scootjes opstomen joggen. Ja. Altijd mooi om te horen wat ze zeggen. Ik hoor dit net verstaan, maar ik vind het altijd wel mooi om even stil te wezen en even jaren wat we er roppen. Ik kan me haast net voorstellen dat het Chimmerkoor is, want dit gaat gewoon heel keurig om de ton heen. En dan zorgen we hoe verschil Auke de Groot en ik niet krijgt, dus je zorgt het spoor van hem haast in het wetter. Hoe volle dat hij nou afvallen moet daar ten opzichte van die skip met je ronder. Wien is er totaal oors de Bob in. En dat kennen we wel voor verrassingen zwaar. En Grauw. Nee. Ja, in de midden schuiven we hier Ljouwert. Als het is juist. Lijkt het volle meer gong te hebben. Volle meer gong, ja. Dat is de Sjen. Hier heeft het mooi in één beeld. Hier links Zuidwesthoeken. Dan Grauw. En dan Grauw. Grauw. De tweede Ljouwert, derde Grauw. Is Ljouwert je mooi een inhulslag dwaande? De juiste. Nou, dit ken maar dit waar ken het, want het is gewoon
ongelooflijk wat een shift erin zit. Je zoekt naar zeggen, als die zagrut is, ik wat Auke de Groot les van had, je dan trot de wien. Ja, dat doet er nou ik. Dat doet er nou, ja. Want hij komt echt van de andere kant af. Ljouwert het schuiven wat leger zielen. Niet correct, wil ze nou. We hebben wel wat zijn aan boord binnen. En we hebben natuurlijk even nice jongen. Wanneer weer de laatste dagoverwinning voor de Zuidwesthoeken? Dat is al even lien. Ik denk op Lemmer. Dat weer in 2018. En dat weer even nice zijn. Ja, je moet je archieven bijhouden, Ilke. Dat weer op een Lemmer. Dat is helemaal gelijk. Ja. 2018. Alweer zo'n Jelien. Ja, woonden ze toen net 2 dagen achter elkaar. Nou, ik weet net dat ze won. Maar in elk geval wel 2 dagen achter elkaar bij de eerste treien. Dat weet ik wel. En kan Auke de Groot dat volhouden? Want ze hebben heel groot gehad. Maar er zitten natuurlijk een paar verschrikkelijke snelle scootjes achter hun. Wil zij trouwens met dit skip als allersnelste vinden dit kampioenschap. Dat konden we mooi op een meter zien. De meeste knopen hellen. Ja. Maar het gat is nog grut. Ja, het gat is nog grut, ja. Het gat wie ik heel grut. Het is misschien een beetje lietser worden, maar het is nog een grut gat. Hebben mooi de witte pet, Anneke weer. Ja, en die heeft een hele wichtige taak. Hè. Die zorgen gewoon heel iets jouw tongen van. Beetje vallen, beetje loeven. Ja, we shut ik vallen, want de fok waarin die wappert al wat, zit wat te heeg. Oeh, en die heeft pineholle hier op de eind van de dag. Ja, die maakt het de hele dag. Ja, nou is het goed. Haan rucht, beetje vallen. Ja. En dit gaat de hele wet 2 uur lang zo terug. Ja, rucht, koers. De hele wedstrijd staat terug, hè? Ja, dan is het maar goed dat je een witte pet op hebt. En wat fijn als je dan in zo'n hele mooie slag zit. En het is soms ook een beetje gelok. Maar die baan, daar komt natuurlijk, je maakt hem ook ziekje en kiezen. Maar je kan soms ook helemaal in de min neerzitten. Ja. Maar je ziet die baan aankomen, die wienbaan. En dat zie je aankomen terug de rimpelingen op het wetter? Ja, de rimpelingen op het wetter. En je ziet nou ook, ze draaien nou, maar ze draaien alles een beetje in een vlakte. Ja, dat zie je heel duidelijk. Ja. Het is van u alles wat dreger te zien, maar aan de andere kant ze op stuit matten, want die tonnen laat je er. En als het dan zo licht is, word je hem net helemaal strak onzielen, want krijg je dan toch wel weer een goede windshift, steeds, maar dan ja, jouw je meters voort, wiel je oors loeven koerden. Ja. Maar daar achterin, we zien hem nou een beetje links, daar waar het lietse boordje. Doet Ljouwert een hele goede slag. Ja, het lijkt het nou weer op het tweede plak te zitten. Is in gevecht mooi grauw en mooi langwaar. Ja, dan is Willem Zwager toch echt wel een smaakmaker, dit kampioenschap. Natuurlijk, ik mooi Heerenveen, want die is nog heel tijd leerder, maar die liet je duidelijk zien dat hij alles uit deze dag wil. En er zit natuurlijk altijd theoretisch nog een mogelijkheid in dat hij kampioen wordt. Ja. Heel stadig. Hier de Zuidwest ook hier Troddewien. Om dadelijk om die tonnen te kennen. Dat zien we echt wel onder het wetter dat er net een soort winst zit. Hier bij Willem Zwager. Ken hij, ja, hij had voorrang. Ja, grauw met. Grauw met achter Del. Varang Jan, maar die ik al Del hoor of je
ze erom verdelen. Want dat is ik heel belangrijk voor Willem Zwagers aanstens. Want dan komen ze omgekeerd elkaar weer in. Maar het is Willem Zwager die hier ik het grauwste scootje voorbij zielt. Giet gelijk door de wien. Want die wil dat voorkomen straks. Dat hij, en dat doet ze prachtig. Ze heb ik even ietsje meer druk. Bis op die door de wien. Kan ze die hecht te pakken. Om de grauwsters achter hun te houden. Een mooi gevocht om het tweede plak. Tussen Grauw en Ljouwert. En Pieter Jan Postma staat er achterop. Zucht om hem heen. Wat doet Grauw? Wat doet de wien? Die ze keurig. Ze lezen binnenst bij de boei. Heger. Hier hebben we hem. De pet even nou, het is warm. Grauwer in Tikhut. En Heger. En Heger. Even zien dat er nog wat oorzon komt. Want ja, we kennen nog skippen oer. Bak moet aankomen. En dan de draai inzetten. De tussen hebben we een oorloeren ontziel op een snitsen, maar de finale van de SKS 2024. Hier de grauwsters. Beetje te min druk door de wind. En daarom wordt hij giek even uitdrukt. Mooi handkracht. En nou moet je, ik weet tussen die orenscootjes deel. Die hebben denk ik lang war wat er aan komt. Maar hier is Heerenveen. Langwaar komt op bakboord. Dan gaat Heerenveen achter Del. Die houdt alle romte. Ik niks aan de hand. Zie ik het net op. Maak het toch, neemt geen risico's, hè? Ze zielen net vooruit. Nee. En het nou is een hoed dat ik net, maar... Het hoort net en je hoeft geen risico's te nemen. Dus, en het gaat met de oren is nog wel aardig grutje. Ze lezen op een vierde plakje. Nee, vijfde. Nee, vijfde plakje. Heerenveen is 5 en Langwaar is 4. En voor die telling wie het, als ze bij de eerste 8 zitten, is het altijd goed. Dan is het altijd goed. En, daar zit ze nou. Huzum. Vlak achter Heerenveen. En waar is Akram bleun? Want Akram ziet hier ook bij. Oh, die komt er aan. We zien correct tevens is de kop in beeld verschijnen. Hier is Huzum. En hier Akram. Maar wat zijn er achterom? Ja, dan zak het de Akram toch ik behoorlijk al, hè? Hier is Lemmer ik alweer. Hier is Lemmer, ja. Leutenies. En waar kennen ze die tonnen? Nou, ken ze hem aan of ken ze hem net aan? Het wordt een opshitter. En dat is, beziek je mooi, de gewicht van je skip
nou het ken. Want Het de Fok ken, zit ik ja. al een aardig knikje in. Dat, ik zeg hem even kil. Maar ja, ze leiden toch als tweede. Als eerste om de Bob. De Bob is de En toen tonnen. zijn we nog, die lezen er nou al een eind uit. Maar hoe kwam dat vader wie zijn rek? Wat zijn achter Akkermoon? Klaas van der Meulen nog een Helmhout. De Tusken staren er helemaal boppen in. Dwaande om de onderste tonnen te onderhellen. Maar dat god is behoorlijk liet te worden. Ik ben benijd hoe lang staren dit volhouden kan. Nou ja, we zijn al oorlogen rond Zielensiders. Dus hier hebben we de Jousters op een tweede plek in het klassement. Maar in deze wedstrijd gaat het nog net echt heel fantastisch. Hier is de Zuidwesthoeken om de tonnen. Ja, sjuk eens even. Ljouwert. Is dichterbij. Is een heel... Wie niet krijgt haast een 300 meter. En dat is haast... Tro de Heltegong. Ik ben echt een Ljouwert is die verschrikkelijk goed op dreef binnen de laatste dagen. Ja, dan zit je toch te bedenken van hier nog maar jeder wat verloren onder het skip. Wie jeder maar onder het experimenteren gaan met het verzetten van die mest en de oren zwudden er weer om. Want dan wie het nog spannender wordt misschien. Je kent dat nooit zezen, want as is verbrande turf, zezen weet ik wel eens, maar... Ja, en toen krijgen we toch nog even weer hoe de Zuidwesthoeken waarom dat ze toen een die-winning hier. Maar toen weer er 2 wedstrijden op één dag. Dat wie ik een inhaal dat zal ik maar die sleepstartwedstrijd toen op Lemmer. Toen is het op die dag 2 keer in worden. Ja. Grauw als treden om de onderste tonnen. En we sjuggen Ljouwert een hele oren slagmaat zien als de Zuidwesthoeken. Die gaat gelijk oerstuurbord voort. We zien een onval. En Grauw zet eerst terug en de Zuidwesthoek had het ik jongen. En die draait hem nou ik. Op de achtergrond prachtig het starteiland. We hebben ik wel eens mooi maken dat de Zuidwesthoek hier op een snitsen maar op de laatste dag omgong. Zeker. 2000 Santje weer dat. Nou, en hier hebben Hier we sjuggen we Jappie mee. Visser. Visser helemaal links in het witte hemd. witte de hemd. visserlijn. Ja. En die zit je maar in bemanning. Ik ben uitnoegen. Toch het bestuur van de Snekerpan. En de hele bemanning erbij. Vrienden en familie. En toch prachtig dat hij hier toch nog even dit seizoen op deze wijze afsluiten kan. Ik denk dat dat heel wichtig is voor het verwerkerspres. Nou zien we even de Ljouwerter scootje. Die had er gewoon de wegen erachter. De broers voor de kop. Wiels de Zuidwesthoeken gewoon naar wat rug op laai. Nou, dit wordt heel dregelijk op mij. Alweer de voorsprong heel groot. Maar die is haast als snier voor de zinnen verdwenen. Want echt, hier is joggens even. Het Ljouwerter scootje. Broest je er eens net zo maar heen. Onderwaai. Nee, tonnen fjouwer. Even de papieren erbij, want Ja, anders nee. raad je we de tel kwijt. Ik zei het al verkeerd. Tonnen size wordt dit. Oh, zelfs tonnen size, ja. Het laatste cruiserakje. Ze lezen nog wel volle heger. Grauw kiest dezelfde slag als Zuidwesthoek. Maar we zien duidelijk hoe het spoor in het wetter. Ja, dat vaart natuurlijk een speedbootje. Ja, Maar ja. dat Grauw volle meer gong had. Maar Auker Groot ligt het een volle heger te kennen. En wat levert dan het meeste voordeel op?
Jere Ljouters. Net te vol achterom, Willemswagen. Want met dit waar moet je sturen. Iets beetje vallen wat er op het vaardek zou heen. Zorgen we heel mooi de boering in het water. Zowel bij de Zuidwesthoeken. De lijn in één keer krijgen ze minder terug. Het starteiland. En wat ze een heel lang afvallen naar Stuurboord. Dus die scootjes de boppen nog volle meer hechten gaan. Hoe komt het uit mooi Ljouwert en de Zuidwesthoeken? Nou, dat zijn we aan ze zien. Ik ben benieuwd. In elk geval is het God een heel eindliedser worden. Maar dit waar ik oren fokken erop. Dat zullen we bij Ljouwert ik. We hebben verschillende turen voor verschillende omstandigheden. Het ligt waar vakje. En hier op bakboord zullen we al. Wordt al wat roppen lijkt het. Maar ik ken ook de grote nog verdeeld. Lijkt het wel. Hij gaat er nog verdel. Hij gaat er verdel. En dan met te hopen dat ze net heel voor de Ljouters, als ze er heel dicht op zitten, want dan mogen ze net ze mogen hem net voor de kop draaien. Tenminste, hij Ljouwert met de lijn wel houden kennen. Maar ze zitten nog rond voor. Ja, nou kunnen ze weer wat smarige wien aan. Dus die tonnen nog wat heen geleid. Het is nog een kruisrekje naar die bopperste tonnen. Maar Auke de Groot die is ontverdediging. Wil ze haast een 300 meter het vorige rek eruit laai. Die shut Willemswagen houden komen. En waar luidt Grauw? Komt Grauw ik dichterbij. Zullen we hier... Die mat links in beeld, daar is het kapje van Grauw. Dat zullen we hier misschien beter. Willemswagen gaat er verdel. Ziet hij er dan 4 genoeg verdel. Ja. Om zijn slag trot te zetten. En hoe Stuurboord straks op het tonnen. Maar hij zal eens ik weer in de wien van Grauw draaien willen. Dat er Grauw wat smarige wien houdt. Maar ontnota ligt het er terug te varen. Dus we moeten natuurlijk Stuurboord om die tonnen heen. Grauw en Heger. Krijgt daar een mooie vlaag. En Langwaar. Bemoeit hem nog de hele tijd mooi. Ja, mooi. Ik een scootje mooi een heel soort tuur. Had het misschien dan ik net zo litten kennen in het mooie Huddewien. En ik als debuteerd skipper is dat natuurlijk ook lastiger. Maar ik een nieuwe bemanning. Ik ken heel soort trainen, maar in de wedstrijden, het is... Wedstrijdzielen is oors. De leercurve toch weer oors. Daar de bopperste tonnen. En nou... Rechts in het beeld, daar hebben we de koprenners. Grauw kiest ervoor om op bakboord op die tonnen aan te komen. De Zuidwesten Stuurboord. En ken de Zuidwesthoeken nog voor Grauw-Del. Liek het er vol op. Ja, en ik Langwaar. Langwaar zet hem lange trog.
Ja, die draait hem achter grauw. Maar deze fjouwer komen nou wel. Het wordt een hele spannende strietje wat je voorin gebeurt. Want hoe komt het? Ik denk dat Zuidwesthoeken. Ja, nou. Ja, bakboord. Ja, dit ken het. Dit. Oei. Ja. En dit is toch. Oei. Ja. De Sjurret van de Wieken. Wel een paar keer. Het is een gretigheid. Ja, hier wordt er nog meer bakboord erop. Want hier is Ljouwert en dit komt Langwaar on. Ken Ljouwert nog voor Langwaardel. Dat liep het er wel te kennen. En Ljouwert die prikt hem tussen Grauw en de Zuidwesthoeken in. En dan die hele grote voorsprong van de Zuidwesthoeken. Als sneeuw voor de zinnen verdwoen. En zitten hier nou 4 treienscootjes die tegelijk draaien. In het Langwaarderscootje. De grote grienen die hier ontsluiting bij had. Ja, en dit vindt Heerenveen ik wel mooi. Want wie er een liedskotje vallen. Nou remt dit natuurlijk behoorlijk aan deze situatie. Zullen we de scoort van... ja, het is even paniek bij de Zuidwesthoek. Want het lijkt er wel dat ze het helende part van de scoort... nou maar ze de hele scoort in één keer onderloeken... om dat stik weer aan boord te krijgen. Of hing het er gewoon slap. Maar de regerend kampioen van 2024 pakt de koppositie. Ja, en dat is hoe verdouwd is het toch wel. Ja, het kampioenschap is voor. Maar een overwinning is toch nog wel een soort. Hoe zouden ze dat vielen, Geertje? Dat is van de gevoelens. Ja, nou, dat viel natuurlijk geweldig. Maar is het nog een beetje een pleister op de wonden? Ja, een beetje wel. Het jouwt wat. Het gevoel van, goh, we kennen het dan nog wel. We binnen zelfs nog net, maar Grauw nog een hele minder start. Kies ervoor om achter het hele veld stuurbordel te gaan. En wraksel hem terug het veld heen. Ja, kom aan. Nou, een beetje onrust. Bij het scootje van Ljouw. Het wiel dat helemaal net nedig is. Want zij zielden. Rick heel mooi. Van een, nou, aardig min plak. Een achterin naar Hildan in Varenta. En het skipper rent verschrikkelijk goed. Alle hier hulpmiddelen om te zien waar de wien mooi komt. De sigaren hebben we een net jongen, daar waait het de hut voor. En hier hebben we het steertejacht. Mooi, verzels de commissaris. En de commissaris hebben een paar gasten. Dus die tweede man links, dat is Hugo de Jonge. Wie kent hem niet? We zien score net nou. De commissaris van de Koning in Ceylon. Ja, dat is hij. En de burgemeester van Heerenveen, Afine Fokkers. En dan Abel Kooistra stiet er, de Tjerre. Die doet nou de hand omheen, die wiest eventjes. En er is, ik denk dat die mevrouw maar de donkere hier, dat de vrouw is van Hugo de Jonge. Want we hebben ook gezien dat ik de commissaris van de Koning van Gelderland er wezen had. En dat is vooral voor de burgemeester van Heerenveen hier een hele spannende dag wezen. Ze gaan natuurlijk meer scootjes in de gemeente krijgen. Trodde, Wering, Akrum jet er nou ik bij. Ik ken nog eventjes waarom zien van hoe dat ze krijgt gong. Maar die boeironding, maar die treien scootjes die ze dicht bij elkaar lezen. En die het en hoe bakboord en hoe stuurboord aankomen. Hier de grauw, maar oer het bakboord. Zuidwesthoeken luidt hoe stuurboord. Ja, en die onderschat totaal de snelheid en lineigheid van het grauwste scootje. Dat zien we gewoon wel. Er is 4 te let reageerd. En dan liet er wel een gatje vallen. Maar ja, hij liet de kerst hem oprennen. We hebben het deze week al een paar keer gezien. Voor jou het wie dit wel mooi. Maar die moest ik oppassen, want er kwam Langwaar alweer aan. Maar die hoefde net echt hard te horen. Nee. Ja, die hadden Fok wel wat losser trouwens hier. Dat is ik nog maar de vraag. Ik voor jou het wie het spannend. Maar
Maar we hebben Andries nooit deze Brouwer. situatie hebben we geen rode vlaggen, Sjoen. Nee. Ja, en dan is het gotje van virtueel tussen Heerenveen en Ljouwert. Al wat lietser worden. Al wat lietser worden. Hoeveel punten zit er tussen de... Nou, Heerenveen die leidt op het 5e plak. Dus er is helemaal niet aan de hand voor de Heerenveensters. Die bleef gewoon eerste in het klassement staan. Tweede, nou ja, Ljouwert. Stien Nikkel tweede. En zit er nou mooi voor. Dus bleef ik tweede in het klassement. En de Jouwer, ja, die zielt wel achterom. Maar het genoeg voorsprong op de nummer 4. En de Jouwer bleef ik derde in het klassement. Dus zat we deze wedstrijd van een beetje ingaan. Zo lijkt het, in elk geval zat het nou erheen leidt ik te eindig. Oh, wat spannend, Harry. Hè? Er kan nog van alles barren Er hier kan op nog het van alles wedder, barren. Man, no boord, zinkende scootjes. Ja, zinkende scootjes, ja. Nou, hier zie ik even een lienig trucje. Nou. Even wat druk op die fakkeloer te houden. Om het profiel in het zeil te houden. Dat het net genoeg in zit. Ik de boom erbij zetten. En dat zien we dan. Dus de loert, dat is die in het uiterste hoekje van de fok. En de vaarboom wordt dan in de midden even erin drukt. Om het profiel te helpen, steeds maar. Dat er net genoeg windrukking zit. Dat zijn ze bij de Zuidwesthoeken ik. En dat doen ze nou bij Ljouwert. Doen ze dat ik. En dan Ljouwert, Zuidwesthoek en Grauw. Eendrachtig. Mooi zien trein op een regen. Waarop wij naar een onderste tonnen. Ik ben de tel kwijt. Nou, dat maar is, dat ze verder wien zielen, dat is wel duidelijk. Ja, dan is de wien ik een beetje draait. Ja, want dit en dat weer is tot wel- dat heel Wiense Dit weer rek. dat heel Wiense rek. Ja. En krijgen we daar helemaal in de vierde. Daar leidt de tonnen. Dat is tonnen nummer 7. En dat is weer, nou ja, daar vlakbij ben we begonnen bij de start. Ja, dat is bij de starttoer. Nee, dat is helemaal... God, ik ben hier in de buurt. Ik ben bij de Herenziel. Helemaal in de buurt. En dan, maar we nou aasten die hele route, al die drie cruiserekjes, waarschijnlijk nog één keer doen. En we zien hier een scootje. We hebben rondvaren hier rechts in beeld. Oh, die mag nog om die tonnen heen even zelfs. Ja. Ik denk, eindig je toch net met 12. En dan draai ik hier dat cruiserak en dan zal Griff de finish wezen bij de starttour of bij het wedstrijdcentrum. Vroeger de starttour van de Roekenpalen hadden ze daarvoor in plak kregen. Een wedstrijdschip van de KWS Snits. Hier Heerenveen, mooi de oranje wimpel ervoor. En, Klassementsleider. en Op kampioenskoers. Want ze zullen op het 5e plak in de wedstrijd. En dat is voldwaande. Nog een keer het steertenjacht. De boeier Friso. Ja. Houten schip. Die scootjes staan bouwd voor de vracht. En dat wierden, nou, mensen die het vaak net al te rom hielden. Wat wie zo'n pure jermoeden met grote gezin. Maar dat steertenjacht weer voor de Riekeleur een plezierbootje. En nou komt de wier ook wel uit het padje waaien. Geen sigaar, maar een wierookstokje. Ja. Sjen, waar komt de wienwaai? Ja, heel tijd op kop. Het grauwste scootje. Als het vadermiese rak kende dan ik een heel soort verhoordingen nog wezen. Maar zij rennen nou een lietsbietje voort. Gaan we straks de binnenste positie. Ja, het gaat er wat voor kiezen om wat verder stuurt uit. En kan nou iets meer hele wien. En dan zullen we dan ook volle meer gong krijgen. En het ene ding wat Heerenveen dwam had. Uit de buurt bleef bij de Ljouwerters. Gaat die nog trucjes in het doorza. Maar dan
Ik ken ze zo net bedenken, maar dat konden we in 2018 ik net mooi het trucje van Grauw, van de oude visser van Grauw bedenken, die toen de Sietse Brouwer helemaal voortbracht, hele wien, in je skipper tussen. En nou, het wie een meterke verschil. En daar terug pakte toen de oude visser Grauw het kampioenschap. En wat wie een toen de droevensoor. En wat een emoties op het scootje van Heerenveen. En heel onbegrijpelijk voor zelfs. Ja, want dat week in hier dat Heerenveen een keer averij hier. En boeten haar schuld om. Dus het week elke keer weer uitrekening. Wat is het gemiddelde van het aantal wedstrijden. En uiteindelijk kwamen het door op het 10e punt of zo. Hij ze door dat kampioenschap krijgt net hellen. Zeggen we het Ljouwert wat hij dien had is eerst vierde voortvallen giepje en nou hele wien. De voordeel. En dan ik weet net hoeveel ze bij de tonnen binnen. Maar ja, die batst gewoon hele wien voor die tonnendeel. Voor de Zuidwesthoekerdeel. Ik ken nog net Grauw voorbij, dacht ik. Nee, en had ze genoeg gong om onder die turen nu te komen. Maar dat liep het er wel op. Want er zit ik een gotje tussen. Dat is heel netjes. En dan zag het de Zuidwesthoeker dus nog een plakje verder. En luidt nou treden. Grauw hier als eerst om het tonnen. Ljouwert erachteraan. En dan de Zuidwesthoeker. En dan ik duidelijk te zien Langwaar en Heerenveen op 4 en 5. Mooi beeld zo van Boppen. En die eerste 5 die had toch wel een aardige voorsprong op de rest van het veld. Hier. Harmenbrouwer. Vanuit een orencamera hetzelfde besjongen. We binnen aan boord bij Heerenveen. En wat zou de barre bij Heerenveen? Voor het eerst kampioen. Ja, maar voor het eerst Maimekoor. Hij Pieter vliegen hier verstonden. Dit was je wensk. Maar dat zal al je wel extra emoties. Maar hoef ik net te vregen om waar die opdroegen wordt, dit kampioenschap. Nee, dat is wel duidelijk. En ja, die scootje meesken, dat binnen emotionele meesken. Daar wist er alles van. Ik weet er alles van. Vaker nog de trainen van blijdschap en verdriet, jongen. Dat komt omdat er een heel zo druk op zit. Hè? Maar ja, dit, dan is het en je eerste kampioenschap. Heel vaak tweede west. En dan de familieomstandigheden erbij. Nou. Ja. Telt dubbel op. Drinken mooi aan boord. Ja. En dat had ik heel lang net zo west. Ja, wat. Maar ze kennen wel langzaam wat onwennen. Zoals ze nou in de wedstrijd zitten. Ja, want Huzum gewoon kreeg als 6e om het ton. En dat verschil tussen Heerenveen als 5e en Huzum als 6e, dat is wel heel grut. Ja. Nou, ik ga maar weer eens even. Ja, ze zijn al lang net al hier om een boven ton. Ik ga het net maar opnemen. Maar hoe loopt het ongeveer in de wedstrijd? Nou, 1 is Grauw. Nou. 2 is Ljouwert. 3 Zuidwesthoek, 4 Langwaar, 5 Heerenveen. Dan 6
Huzem, Zoon de Lemmer, 8 Akkeren, 9 de Jouwer, 10 wat zijn, Alve, Heerlemoine en ja, Tolve. Het liep het Drachten te wezen. Ken ik Jenne Woud wezen, zitten beide nog in het rek. Dus Tolve en Tredje Drachten en Jenne Woud. En Jenne Woud hier 9 als minste wedstrijd. Dus En die joe toch nog wel mooi om een podiumplak, toch? ja, maar dat is nou mooi dit plak. Wat ze nou zielen is dat wel uit het zicht verdwenen. Grauw, op kop. Ljouwert had een orenslag gegeven. Die is jeder door de wien gegaan. Dat zien we hier mooi. En dan ben ik benieuwd hoe dit uitpakt. Ljouwert die bloed, die gaat gewoon trom met de aanval op ziekje. Hè? Maar toch probeer hij nog een plak naar voren te zien. Zien we ze krijg ik in het vorige cruiserek en nou dus weer. Maar waar daar ik heel dichtbij komt, krijg ik nog zijn beeld, is Heerenveen. Ja, dat is nog een leuk wedstrijdje. Grauw gaat de voordeel. Hoe bakboord vanzelf staat voorrang. Heb ik nog wat romte. Want we zullen scoort nog net los op het scootje van Ljouwert. Het budget. En nou doet Grauw precies hetzelfde wat Nies krijgt de Ljouwerters dieren. Gelijk mooi draaien de boppen. Het gat dicht houden. In dezelfde slag. Ik hoe bakboord op die tonnen komen. Maar ja, de Ljouwerters hebben wel wat meer gong. Dat is er nooit voordeel. Maar dit is nog een mooi gevecht. De Grauwsters binnen nog lang net wist van het eerste plakje. Nee. Joet. En een paar keer extra door de wien is voor de orenscootjes. Ik wil kans om dichterbij te komen. Ja, het gaat of het jeder. Grauw houdt hem even heeg op. Heel starig draaien. Mooi. Daar trok Ljouwert nog wat langer stil. En daar komt Heerenveen. Ik al heel dicht weer bij de Zuidwesthoek hier. Grauw en Heerenveen. Nou, het lijkt heel dicht bij elkaar. Mooie strijd. Grauw Oh. is nog 1. En Ljouwert is 2. En Zuidwesthoeken is nog 3. Heerenveen maakt nog achter Langwaardel. Achter Langwaardel. Zal het ik helemaal prima vinden. Ja. Met de Zuidwesthoek gaat het ik net zo soepel meer. Draait stadig. En bij Langwaard, daar hebben ze aardig op gong. Want ja, die kan gewoon haast in het gat zielen. Ja, dat is Zuidwesthoeken. Die ik weer even tonnen oerzielt. Nou, die helemaal net neder. behoorlijk, dat weet dan net nodig. Nee, en dan moest me nou net opvallen litten. Daarmee krijgt Andries Brouwer een kans. Nou, de groene tonnen. Kwartstukje. Die gaat al wat dichterbij. Alleen. Maar we zeggen echt dat dit nou volle meer hier niet krijgt nog de loer erin. In dit stukje. Dat moest echt een vader wiens rak wezen. Is dit nou een heel wiens rakje worden? En Boord aan boord, Zuidwesthoeken en Langwaard. nou, de grote groene bij de roene groene. En Heerenveen. Meer gong zal ik het. Ja, maar die wil dat misschien helemaal net. Die wil misschien helemaal, want dat klinkt heel raar. Maar die Sil Oster, die wil ik net in een luchtduel. Die zit er gewoon onder. Die wil gewoon
let die 2 scootjes maar. Want als ze er nou voor kiezen om de Boppendel te gaan, wat je wedstrijd technisch natuurlijk wel nog doggen, dan heb je kans op een enorm luchtduel. Ja. Ja, daar zit je niks meer op. Zet je niks meer op. Nee. Wil ze het nou zijn en nou het je wel meer voor de wien is, ja, dan die wien toch nog. Die twirren toch nog wat. En kiest Heerenveen ervoor gelijk voor de wien te gaan. En ze hebben op boord handling en een boord snelheid. Even machinaal de loert erin. Daar zit een hoekje, stiel een hoekje op het dek. En krijgt die tint van de fokkerloerting. Nou, met deze wien is het al je wat minder dreig. Rechts. Het zal get nou correct naar de andere kant. Grauw. En dan links Ljouwert. Dat zijn de nummers 1 en 2 in deze wedstrijd. Maar daarachter de Zuidwesthoeken Langwaar en Heerenveen. Daar een vaderwiensrek. Nou ja, dat is duidelijk. Dan Aasen nog een keer omheen kruisen. Ja. Als ik op mijn horloge zie, het is al 6 minuten of jouwen. Harry Amsterdam heeft er zin in. Maak het er een mooie lange wedstrijd van. Hier het finishskip, het startskip en finishskip. En de redeton die er dadelijk in lijn worden als voor de finishline. Vijf scootjes in de voorrijn. En dan wordt het de skoft en dan komt het Huizumer scootje als nummer 6 om die tonnen. Maar erachteraan de Lemsters. Dan de Jousters en dan de Akkermans. Dan schuren we de Lemsters, de groene tonnen rond. Dan hebben we straks. Dan hebben we eerst nog 2 kruisrakjes voor scootjes in matten. En dan ben we benijd. Vooral waar de Duitprijs had. Ja, want dat is echt nog wel heel spannend. Je hebt tussen 5 scootjes. En minder spannend is het waterkampioen wordt. Want zat het no light is dat gewoon heel duidelijk het Heerenveen. Ze mooi zelfs nog een paar plakjes zakje om dan nog altijd boppen te eindigen in het klassement. Hier ben die 5. Hier de Grausters. Even een giepje. Ja, het doet hetzelfde kunstkas. Krijg ligt het. Maar. Zetten ze al wat te betieten draaien. Ze willen zelfs er net achter komen. En daar heeft de finish vlagen. Dat betekent. Ja, of we moeten even zien. Ze kennen natuurlijk ik die finish. Ja, net bij boei 6 deadline bij boei 4. Want ja, je zit er hier ik natuurlijk. En dan is het ik nog wel, ja, dan is hij ik nog hield hij het wel voor het starteiland, voor het publiek. Net bij het wedstrijdcentrum. En dan geven we het laatste kruisrakje in. Van het kampioenschap 2024. Mooi. De regerend kampioen op kop.
Maar die wordt je het ontroond. Het laatste kruisrak, daar zit de wien. Ken jou het nog een onval doen op het grauwste scootje? Dat in elk geval. Zeg je een trode wien? Ik denk het wel. Dat zit nog een keer in het karakter van Willem Zwaga. Maar grauw loekt zich daar niet van aan. Die pakt gewoon weer die bakboordslag. En kennen Zuidwest ook nog wat beziekje. Dit San Ein eruit laai. Ja, lang waar. Ik natuurlijk een hele mooie wedstrijd. Want ja, een derde plak is natuurlijk altijd nog hartstikke mooi. Maar we zorgen dat de wien het alweten lid. Ja. En er is een, ja, die geniesket erom. En dat is Sietse Brouwer van Heerenveen met die shirt achter hem een heel god. Ja, je hebt de Zwan van Langwaar. Ik al boppen het Zuidwesthoekerscootje. Del, als ik een oog gong om hem in de smarrige wind te zetten. Dat liep het wel, want het Zuidwesthoekerscootje zit opsluiten. Dan zielt Andries Brouwer. Zat nou liep het. Nou, een derde plak. Een derde plak, maar jou het met een heel lang del horen. De wien is ik haast weer op, hier. Dus de wie verzijn dat er meer wien komen zo, maar daar liep het net op. Nee, nou zult jou het ik dat daar de slag net zit. Nee, dan heeft het bezocht. Onderwijs, naar de finish. Op een Snitsermar. Een spannende strijd om de dijprijs. Kent jou het nog een onval doen op het grauwste scootje? Dat nou toch het gonkje hier wel te pakken liet. Een betere slag had. Maar de wien skift het af, verschrikkelijk. Het lijkt er wel op dat ik al grauw je het eerste dat ze toch het podium net helje. Nee, want dat hier ik nog ken. Hè? Ja. Ze zitten er nog wel bij. En dan ging het om het derde of tweede plak. Ja, derde plak dan. Maar de Jouwe die heeft natuurlijk een 8 als minste wedstrijd. Dus die krijgt er nooit meer eens 8 punten bij. En dan helpt ik een eerste plak net. Maar het is nog een heel nog zenuwachtig stukje naar de bopperste ton. Voor de dijprijs. Nou ja, heel dal omdat die wien wat voortvalt. Akkerum en die Jouwer. Ja, op het 8e en 9e plak. Wat nog naar die tonnen ta. Even een oersjoch van hoe het erheen loopt. Het meest linkse scootje dat is Langwaar. Daarboven de Zuidwesthoek. Dan dat scootje wat op uw stak komt. Dat is Ljouwert. En daar rechts is grauw. Hier de grauwstes. En op het voordek
van het scootje van Heerenveen. De sjoggers in voeten. Ja, dat is... Bruin verbrande Jensen kuiten. Jongsma. Maar laten we ze alle eens nemen. Want we hebben het altijd door adviseurs. We hebben het altijd door skippers. En de fokkenist wat ik nog wel eens neemt. Maar de hele bemanning is natuurlijk... de machine natuurlijk die hier het nooit kampioenschap zielt. Vanzelf, Sietse Brouwer op on het helm houdt. Jaap Jongsma adviseur achterop. Jens Jongsma hier mooi zijn brune kutten op het voordek zitten. Maar Rinus Loper, al jarenlang bemanningslid met grote spierballen. En je zo zei ze, die had een sportskwal, maar nee, die stiert voor de klas, maar liet ze bij. Nou, ondoenlijk natuurlijk. Want die zit bij de Grutskoort. Adse Rink de Leeuw, dat wie de bemanningslid dat verwoenen rekken. En Jilder de Vries. En de tweede man bij de scoort. Harmen Brouwer zelfs, de broer die voorop zit. En dan hebben we Jelle Talsma, dat is net de IFK-skipper, maar een oren Jelle Talsma. Miguel Talsma en Bart Klapwijk had leuk, die zielt mooi. Trinke Brouwer zielt vanzelfs mooi, de zus van de beide broeren. En Jan Tjitte Brouwer, nou daar hier staat door de familieverband, dat wisten ze net helemaal. Achterneef. En Matthijs van der Wal, Liereman, Miguel Geertsma, Swuddeman, Ale de Vries, de Nestor, de roefmanagers hier uit terhinnen. En dan hebben we natuurlijk ook nog wat reserve bemanningsleden gehad die mij hudden wie mij zielden, soms wel, soms net. Die moeten we natuurlijk ook nemen. 11 meter, dat we nou neem je dat, de zweger van Harmen en Sietse, trouwt met Trinke, Allard Berveling en Senna van de Vught, invaller, die zeggen we juist in het Max Goedjesjournaal, die woggen gewoon. En een hele carrière hier in de zielerij. Mooie jonge hoen. Maar ja, dit is de hele ploeg van Heerenveen. Die nou straks op de bovenste tonnen. Dan weer de finishlijn ik in Lezersil op Geensil naar hun eerste kampioenschap in de SKS. De heersend kampioen nou nog. Even een paar minuten nog. Douwe Visser. Naast hem Tammo Oosterhof. De adviseur. En de man bij de Grutskoort. Ja, Douwe Visser. Wel wat skipper van Snitzel. Wat zei ze, dit is een mooie wedstrijd op volgend hier weer op voor te borduren. Nou, dan ben wij benijd, want iedereen had altijd de vraag hoe lang is nog terug, Douwe. Ja. En dan hebben we het Douwe Grauw. Maar die komt je nou. Kom maar haast door de finish. En dat is toch heel mooi voor het gemoed. Voor de... Het is voor de gemoedsrust. Heel goed. Ja, even een... De kerst het nou, jongen. Zoals Tammo. Wij kennen het nog. Ja. We hadden tot wel wat mooie als skipper, als het net wil. Maar... Ja, hier lieten we de beelden even spreken. En dat is juist toch echt die ontlading. En even, dat er toch echt die frustratie van de weken even voortspeelt is. Mooi dit prachtig eerste plakje hier op een drege wedstrijd op de Snitsemar. En nou nog strijden om het tweede plak op die Snitsemar. Want door die slag van Ljouwert hebben ze wel wat verlen. Ja, en dan denk ik dat het lang war. Heel goed voortkomt. Ik zul jou het net eens meer. Die zit volle vierde voor. Ja, die zit er in de. Die komt er straks aan nog van Bob. Die tweede winning. Lok Beenske. Ja, dank u wel. Dit smaakt het beter dan juster. Hè? Maar ja, dit weer een aparte wedstrijd. Dat heb ik wel jongen. Maar dat luidt is wel. Vlaagje ziekje. Gelok een beetje ziekje. Dus toch nog een goed afscheid voor u. Hartstikke mooi die een mooie laatste wedstrijd voor Grauwjeren op de Snitsemar. Een tweede dajoewinning dus voor Douwe Visser en zijn bemanning van Grauw. Even een hele kwatte reactie van de winnende skipper van Joet, Douwe Visser. Hij is oer de finish en we sjoggen nu naar de rest van de finish.
de nummers 2 en 3. En dat, ja, we zien een green scootje. Dan denk je Ljouwert, maar nee, dat is net Ljouwert. Ja. Dat is Langwaar. En dan links daar komt Aasen in beeld zien. Ja, daar is er. Daar is Ljouwert. Ja, nou, dat wordt nog een hele mooie spannende finish. Ken die de finishlijn al? Dat is liep het er volop. Ljouwert komt op bakboord. Had voorrang. Op deze scootjes. Langwaar en de Zuidwesthoeken. Op een meerdere scootjes hoe het een prachtige ontlading zijn. Ik denk op Ljouwert, maar ik denk op het scootje van Langwaar. Voor de Zuidwesthoek is het zoer. En dan zullen we hier op het tweede plakje aan zijn finishen. Ik het tweede plakje in het klassement. De Ljouters. Nou, de reden tonnen, maar de lijn die loopt er wat scheef in. Een aantal meters. En zullen we hier even. Want de eerste jaren tonnen ik in beeld krijgen. Oeh. Dat weer de Ljouters. Het schot voor de Ljouters. Joet tweede worden en ik tweede in het klassement. En dan de volgende finish. Denk ik hier zijn aansten bij Langwaar hier. Een tweede plakje. Debuterend skipper. Hij mag voor het eerst de vlaggen in de mast hingen. En dit is ik om op voor te borduren. Takken hier. Ja, de handen komen al omheen. Ja, schitterend. Maar hier zien we op de kont van het scootje van de Gerben van Manen. Een mooie houten kontjes zoals het dan heet. Het is geen hout, maar het is schilderstiel. Maar hier zal de ontlading wezen, ja. Ja, het begint al een beetje. Gommerin, niks aan de hand. Eerst nog even de Zuidwesthoeken door de finish. Ja, die zullen teleurgesteld wezen. Vierde plakje. Dat je zo lang op kop zit, hè. En het dan op het laatst nog verschieten, ja. Dat er komt een hoorn omheen, want 4 hour is natuurlijk heel best, maar... Wij willen hier... we concentreren ons nou even op de kampioen. Lang mogelijk op het achterdek van Heerenveen. De concentratie zit er nog heel tijd op. Ik zie al een peertrin. Ja, maar de eerste trin die binnen er al. En er zullen echt nog volle meer komen. We houden eens even stil, Ilke. En dan worden ze kampioen. Het is onvoorstelbaar. Het is een groot feest. Het skip, ik sta inmiddels aan boord. Het trilletje, de achterdek is oernaam door de bemanning. Want voorop is de emotie. Treden in de eigen, omhelzingen. Hier is de emotie goed te vieren. We wachten ik heel even op de televisie. De camera die met er even bij. Jaap, adviseur op de Gerben van Maan, Lokweeske. Ik ben zo wat buiten adem, maar het wie spannend, het wie onderhoudend, het wie nooit opjaan, het wie incasseren. Maar het einde is feest. Geweldig. Supermooi, geweldig. We beginnen nu Sietse Brouweta. Als hij even een moment heeft, maar ja, die zit ik helemaal in de emotie natuurlijk. Dus we zullen even zien, als we hem zo gauw mogelijk Lokweeske erbij pakken kennen. Sietse Brouw, ik ben net op een goede plak staan. Ben maar ik even, was het staan of was het even bij het voordek? Ik zie je even een plakje, ja. Gewoon even uit het voordek daar. Want het zeil komt hier dadelijk mooi beneden. En dan staan we hier het zeil wel op achtergroen. Sietse Brouwer. Lokweeske. Ja, dankjewel. Ongelooflijk. Wat voor kampioenschap is dit? Nou, fantastisch. Godverdomme, dit is echt mooi.
Ik snap. Dit is echt niet normaal dit. Dit is een droom die uitkomt dus. Ja, dit is echt fantastisch. Wat gaat er in je om? Een heel soort. Ik kan het net al even vertellen. Nou, maar een heel soort, dat snap ik misschien wel. Maar hey jongens, even een rondje die kant op. Hoe je net voort heen. Eerst even die kant op. Ja. We moeten natuurlijk even een ereroentje maken we hier voor het publiek jongens. De kampioen, die mooi even voor het publiek jongens. Varen. Sietse Brouwer. Dit is de eerste keer dat mooi de familie, die broers, die zus, Zielst, kampioen. Hoe is dat? Ja, het is gewoon. Ja, ik heb er geen wind voor. Het is gewoon echt een droom die uitkomt voor mij, voor u. En dan het verhaal erachter dat ik nog met mijn broer Ziel en mijn zus bij dat woe ze graag. En dat is natuurlijk misschien niet even door, maar het is wel wat het heel speciaal maakt. En er ben een hoop emotie wat dat betreft. Ja, en dan is het ongelooflijk dat die dream die wie dat de broers en de zus samen zielen. En dat is nou samen weer direct kampioen. Dat is een dream die uitkomt. Ja, zeker. We zijn al een paar keer heel dichtbij geweest. Dan is het maar altijd mijn sportief ziel en altijd op het scherp van de snede om het samen te zeggen. Maar ik vind het ook, dit is prima. Dit is even al het valt hij. Hartstikke vertjennen, hartstikke mooi zield. Geniet ervan. En kom er even lekker bij voorbij. Dankjewel. Gradien. Hey, wat wens jongen. Succes. Geniet ervan. Ja, hele emotionele Sietse Brouwer. Kampioen SKS 2024. Mooiste bemanning. De meert nou al. Wil ze nog een ontelsgoedjes. We zitten nog wel in de wedstrijd. We zitten nog in de wedstrijd. En het draait natuurlijk nou om het kampioenschap. Maar het eerste plakje hier wel binnen. Grauw natuurlijk vanzelfs. En jou het erachter gewoon. Langbarre tred eindigen. Vierde de Zuidwesthoek. 5 Heerenveen. 6 Huzum. 7 Akkerum. 8 wordt zijn. 9 de Lemmer. Die ben al hier door de streek. Ja, maar dan komt op een ziende plak de Jouwer binnen. En de Jouwer wordt dan treden in het klassement. Ja, maar die mat nog binnenkomen. Die mat nog binnenkomen. Het wordt net zo fantastisch zield, maar wordt wel treden in het klassement. En hier zorgen we het schot. Voor de finish. Voor Rinus de Jong is in bemanning. En ja, die is ik bleed. En die zal net zo vreselijke bleed, maar de wedstrijd van Jood wezen, maar is wel bleed met een resultaat. De eerste scootje leidt er al, het Heerenveense scootje. En daarachter de Ljouters. En dan komt er nog weer achter de noemetraaien in het klassement. En dat ben de Jousters. En dan wordt daar aansen op het Heerenveense scootje wordt het de Berenburg bracht zilveren scootje Utrecht. Ja. En nu zeggen we het steertejacht dat onleidt Jonken de Gerben van Manen. En de commissaris van de Koning, Arno Brok, die staat al klaar met de Berenburg, maar de vleugeltjes. En dat zijn glasjes die het net steen kennen. Dus als je die in de hand hebt, dan moet je die dadelijk opdrinken. Want je kan hem net weer even op het tafeldel zetten. Dat wil helemaal niet. In Ierslok achteroer slaan. Dat is de bedoeling bij deze Berenburg. Nou, de commissaris Arno Brok die er altijd bij. Die is bij een heel soort wedstrijden onwijzig. Vaak ik mijn gasten. En ik joe het hier dus gasten bij hem. De commissaris van de Koning in Zeeland. Hugo de Jonge, de commissaris van de Koning van Gelderland. Is er ik bij. En het bier, dat vloeit je ik al bij de man van de Gerben van Maan. Geertje, mag ik je bedanken voor deze noffelijke 14 dagen. Ik ben er van terug. Nog even naar het Max Goedjesjournaal. En ja... Ontvallend hier. Onttak me hier. Doen we. Hier de commissaris, ja. En de deputaire. Abel Kooistra. Het ik een dwaske mooi, een cadeau, denk ik. Dan hier altijd een fotomoment. Altijd Berenburg bracht het. Even een gesprekje aan zijn tussen de commissaris en Sietse Brouwer. Ik geloof net dat Sietse het al in de gaten heeft dat de commissaris aan boord is.
Nee, die rint krijgt voort. Ja, nu krijgt hij de hand. Dikke kroep van de burgemeester van het Heerenveen. Affine Fokkes. Ja, de Fralje, de band, alles wat bij het scootje van het Heerenveen jet. Komt er ook aan. Muziek aan, dansje. En feestvieren. Ja, machtig. Fotografen die roepen even in de camera. Nou, die foto's staat morgen op de voorzijde van de kranten. De aanhang, die meert aan. En die... Ja, het zijn allerlei kroepjes en tutten en handen en gejuich en feestvierderij hier op het scootje van het Heerenveen en nu ik op het starteiland. Heel soort mensen die er in streamen, die het aanstaan zien willen. Midden in het beeld zien we een man Gries hier en Friesland Bretels om Galgenom. Dat is Klaas Boersma, die het jarenlang bij de huid van Siets en Harmesild. En ik geloof dat Maaike bij de commissaris is. Arno Brok, hoe ga je dit kampioenschap beleven? Ja, prachtig. Het is alle aardig, maar deze keer wie krijgt weer wat meer mooie wien, mooie wedstrijden. En ja, de wiendochter soort. En natuurlijk spannend is het best in het begin van hoe komt dit, hè, maar die ongemakken. Maar de laatste dag, maar dit waren dan Sam winnaar voor de eerste keer. Nee, heel mooi. Piekenvel, ik heet maar de burgemeester. Het is echt piekenvel. Ja, mooi. Ja, want deze winnaar, dat wie een favoriet, het wie nog even spannend. Maar nu sta je toch bij Sietse Brouwer aan boord. Hoe is dat voor jou? Ja, het komt hem dat denk ik. Het is zo sterk aan alle mensen, de bemanning, de ontlading. Het is natuurlijk mooi als zo'n jong kerel, nou, alles wat direct de laatste jaren in privé Bart is. Dat dit zo'n keer kan. Dat is prachtig. Piekenvel. En traditiegetrouw volgen je met de wedstrijd op het provinciale skip. Ja. Hoe hij en nou hier in de Berenburg, hoe is deze traditie ontstaan? Nou, dat is heel lang al, zo'n commissaris Wiegel. Maar dit keer had ik mijn collega's van Zeeland, Hugo de Jonge en collega van Gelderland, Wig Bolders, ik meegenomen. En die denken van, jongens, wat is dit? Ja, ze hebben weer orenmooie dingen in Gelderland en in Zeeland, maar ze vinden het prachtig. Dan ben je ook grutsk om dit zien te litten. Ik ben zo grutsk als een bak. Schitterend, geniet ervan. Dank u wel, je merkt hè? Ja, dankjewel. Super. Ja, dat weer de commissaris Arno Brok, die er heel vaak bij is. Die het echt een leervader is van het scootjeszillen. En ik beziek het om die passie oor te brengen op zijn collega's van de oren provincies. We binnen hem nog schuldig, een die-uitslag. 1, Grauw, 2, Ljouwert, 3, Langwaar. 4, Starem, de Zuidwesthoeken. 5, het Heerenveen. 6, Huzum, Zaan, Akrum. Dan op een 8e plek is binnenkwam Woudsijn, 9 de Lemmer, 10 de Jouwer, 11 de Heerlemwanne, 12 Jennewoud en 13 Drachten wil zat we sjoggen naar Sietse Brouwer dit zien mem omhelst en een dik kroep de Pagenbebbes is erbij. Ja, Aukje Brouwer. Achter zit zijn vriendin Katja. Ja, dan gaan we terug maar uiteindelijk het klassement. Want daar gaat het vanzelfs om. Hoe is dit kampioenschap eindigen? Nou, Heerenveen dus 1.
23,6 punten. 2 Ljouwert, 26,9. 3 De Jouwer, 34,8. 4 Grauw voor het eerst zo'n lange tijd net op het podium, maar 38,8. 5 Jennewoud, 43,5. 6 Akrum, 44. Zo'n De Lemmer, met 46 punten. Dan naar het volgende richtje. De best of the rest, dat wie de Zuidwesthoeken met 64 punten. Jochen Langwaar, 74 punten. 10 Drachten, 86 punten. Olve Huzum, 88,3 punten. Tolve Woudsijn, 94 punten. Tretjen de hele mannen met 101 punten. Esnits, die het kampioenschap net mooi zielt, die is ophouden naar Terhennen, naar die vreselijke onervaring. Dit weer de SKS van 2024. Volgend jaar zelfs weer een editie. En dan moet Sietse Brouwer zijn titel verdedigen. Sietse Brouwer dus kampioen in 2024. En zond 2010 wie dat net gebeurt met het Jereveense scootje. Dus na 2010 werd een kampioenschap van de Gerbe van Maan van het Jereveen. Arjen de Boer, die is op het starteiland. Jazeker, want Sietse Brouwer is dus de nieuwe kampioen. Ja, die niet dus zei het al, het ken je spoekje op een Snitsemar. Ja, het wie wel van alles wat. Hè. We hebben heel soort wisselingen zien op alle plakken in het veld. Dus het weer een mooie wedstrijd om te zien. Nou, zeker. En sterker nog, na de eerste Bobbers Tonnes, die ze gewoon tredje, hè? Ja, nou ja, precies. Dat is exemplarisch voor zijn kampioenswedstrijd. Ja, ja want hoe zou het dan wezen maar de spanning daar onboord bij de Gerbe van Maan? Dat je bij de Bobbers Tonnen, je weet, je moet eigenlijk bij de eerste 8 eindig je, maar dan lees je tredje. Ja, hoe ze uit die stad kwamen. En toen een eindje zielen en toen lagen ze volledig stil. En alle orenskoetjes die zielden voort en ze lagen stil. Nou, dan denk je, dan fret je toch stekken uit het dek wat dit gebeurt. Ja. Maar goed, ze hier nog gelok dat de concurrenten, ja, Ljouwert, die heeft net een geweldige start. Nee, en gewoon dat je helemaal net voor de verwacht je die zitten dergelijk. Dus, maar Huzum, Zuidwesthoeken. Ja, nou en Zuidwesthoeken had de hele wedstrijd voor offline. We denken nou, Auke de Groot, eindelijk, hij pakt hier een prachtige overwinning. En toch, in het last is het weer al. En dat jouw gewoon, hoe moeilijk het weer, deze meidje op deze Snitsermarkt. Ja, waar komt het dan terug, Dini? Waarom is het hier zo lastig altijd op de Snitsermarkt? Komt dat echt door door de wien die het hield verhoord? Zeker, maar ik een hele mooie baan die dat uitnodigt vanzelf. Maar draai ik cruiserakjes, dan kerst bij elk cruiserak kende weer van alles gebeuren. Dus, dat gebeurt dus echt met al die wisselingen. Ja, dat is echt fantastisch. De wien wordt hartstikke ingewikkeld, dus ik denk dat er een heel soort mensen een pien in een holle hebben. Maar het is echt een, het is heel dreig. Die wien die zus dat je aan de vlagen op de eiland en die gaat de hele keer alle kanten op. Dus er moet zo wacht wezen op waar die vlaag, waar zit in directe concurrent, 16 dezelfde slag. Of juist trek we net. Ja, spannend. Ja, en dan eventjes over Sietse Brouwer, het Dream Team, de Galacticos, we hebben het al zo vaak zijn. Ja, wat maakt het Jereveen nou zo goed? Ja, nou ja, ze hebben natuurlijk een hele mooie mix van jong en oud, maar een heel soort ondervinding aan boord. Nou ja, daar hebben we al heel vaak zijn natuurlijk de hele goede adviseur, 2 stiks zelfs. En, is dat bijzonder, 2 adviseurs? 1 voor en 1 achter? Ja, dat vind ik wel bijzonder. Ja, want deze man die kennen elkaar natuurlijk al heel lang, zielen soort met elkaar. Dus dan is dat wel iets wat werkt. Ik zou dat net samen bij een orencombinatie zien. Want je praat toch, krijg even een orentaal. Het kost tijd om bij elkaar in de holle te komen. Dus nee, het is heel bijzonder. Maar goed, het resultaat mag wezen. Nou ja, ze zijn kampioen. En eigenlijk, dit woen ze heel graag. Hè? Want ze hebben voordat hij bij elkaar was, mooi Trinke, de zus, Sietse, skipper van het Jereveen. Harmen, wie natuurlijk skipper van Langwaard. Dit woen ze echt. Nooit verzerren van Hardenheid. Ja, Arjen, het wie ik de wens van hun heid, Pieter Brouwer. En die had het, ik zei, jongens, je moet net elkaar zielen, je moet met elkaar zielen. Ik moet die even onderbreken, dat ik even aanstel verder dragen, want we moeten even naar de vastzitter van de SKS, René Nagelhout. Ja. En het wie een kampioenschap, maar een ontzettend hoop zaken die wij van tevoren net verwacht dat je die krijgen. Zelfs de eerste weken, en dan neem ik toch ter henne even. Dat is ontzettend spietig dat de Snitse scootsie en het wijze ken.
Het gaat gelukkig goed met skipper Jappie. Hij is goed op het eiland. De bemanning van Snits is hier ik. En zij zullen jullie en ik maar het feest beleven. Jappie gaat wel naar huis. Die zit onder de pijnstelling, maar het gaat hartstikke goed. Maar ik wil graag een groot applaus voor het scootje van Snits. Maar ik, oorenscootjes, Joet voor het eerst, wij ziet de meter gelukkig weer achter het helmhout Sjoerd. Dus dat is ik fijn. En hier aan boord, hij heeft mij zield. Hartse Rink, ik weet niet wat er is. Hier staat er. Hartse Rink en direct weer. Scootjes ziel is bij taai. En dat is juist. En wie het mooie is, dat weet je ik misschien net, maar had je zorgen dat de krachten van Wien en Wetter, dat die op de scootjes inbeuken. Dan zorg ik hoe de kracht van de SKS-familie is. En dat we het met elkaar gewoon oppakken. En dat we met elkaar proberen om dat wat wist is, om dat goed op te pakken. Dat ik echt een groot compliment sowieso aan de veiligheidsdiensten van toen, hoe ze het oppakt hebben. En super dat het Sao-Rinte, dat we hier steen kennen. Maar ik steen hier maar een heel groot gevoel. En ik ben heel erg grutsk op dat het Sao-Rinte is dat nou geen te zouden doen. Want we hebben fantastische wedstrijden in de En wat een spanning en wat een kloftmeesken. Het hoort net op, dus prachtig. Maar ja, het allerbelangrijkste, dat is, ik sta op het voordek van het winnende scootje. Ja. Maar voordat we z'n vier binnen de hoek in tot het uitrekken van het zilveren scootje, wil ik toch een heel groot applaus voor de nummers 2 en de nummers 3, maar eigenlijk voor alle scootjes, maar met name Ljouwert en de Jouwer. Een groot applaus. Want je werd alle super spannend maken. Hè? Wie echt tot aan het laatste dag. Het is mooi, want de oude heren is het wel vaker gebeurd dat we een paar dagen van tevoren al wisten wie het winnen zou. En nou, als het tot aan het laatst gaat, ja, dan is dat natuurlijk machtig. Dus daar zijn we heel trots op. Maar ja, we staan hier. En ik wil graag eigenlijk het woordje aan nou aan Siebe Meinisma. Uit naam van de haarsponsoren. Siebe Meinisma is van de Rabobank. Want de haarsponsoren, Frieske Rabobanken, Bouwgroep Dijkstra Draaisma en FB Oranjewoud. En ik jou hem graag het woord om de officiële prijs uit te rekken. Het zilveren scootje onder de bemanning van Heerenveen. Hoe ziet ze Brouwer en Simon? Zie je me. Ja, dank u wel. Het wordt nog best een spannende dag. Ik denk wat kenmerkt een ware kampioen is dat je op een bepaald moment bijna helemaal achterom lezen. En met die rust aan boord en met die professionaliteit hoe je hem dat hier gaat. Ja, dat jouwt alleen maar aan dat je de ware kampioen zit. En ik wil graag een zilverscootje van Jim uitreiken. Daar is hij. Dat ding is hartstikke zwier, dus het is heel bijzonder als we zo lang op gooien. Hartstikke duels. Was ik nou wat seizoen net? Hartstikke bedankt alweer. Dat dacht ik. En dat vind ik. Ik wil je alle keer heel erg bedanken. Al die volgers, al die mensen en iedereen die het mooi werk heeft om het SKS kampioenschap gewoon werd dat een succes te mooi zijn. Hartstikke bedankt alle keer. Een groot applaus voor jezelf. En tot takken En nou feest. Feest jongens. Oh ja, wacht even, stop. Ik veer het al. Worst al even het Fries. Zaten wij binnen, stil binnen dat het Fries volkslied trekt even, jongen. Als het goed is, starten we direct met het Fries volkslied.
Ja, de uitdrukking van het zilveren scootje om een Sietse Brouwer en zijn bemanning alweer van de Gerben van Mannen. Maar dat is nog midden in het verhaal, Agen. Want ja, dit woen ze natuurlijk heel graag. Ja, gewoon dit woe Harren Heidek heel graag. Pieter Brouwer. Ja, de Pieter Brouwer, vroeger skipper van Jennewaard geweest. Later ik skipper van Heerenveen. En wat wil hij graag dat zien Swan op Heerenveen te geren zielen en drinken erbij. Nou, ja, dan is dat een geweldige wens die het nou uitkomt. Ja, en daarom is die emotie extra vielder. Ja, dat is in trainen, vanzelfs. Dat is het. Ja, en heel begrijpelijk. En dat ook een beetje? Ja, zeker. Je wist gewoon dat dit het mooiste gevoel eigenlijk wat er wezen kan. Je eerste kampioenschap, dat is echt, dat safvolle. Kerst net uitlezen, dat moet je een keer beleven. Ja, nou ja, voor jou een keer twadden en ze woen zo graag. Hè. Er zit misschien ook wel een beetje druk op. Voor jou een keer twadden en nou maakt ze het hier en weer. Ja, geweldig. Ja, het is super mooi dat ze dit meisje draaien zo beleven kennen. Nou ja, dat hebben wij natuurlijk ook wel eens gehad. Dus dat is fantastisch. Dit neem je de rest van je leven mooi. Goed, dan ook eventjes, eerder waar het eerder tak komt, de nummer 2, Ljouwert, die werd de tweede met Willem Zwager. Die natuurlijk een hele tour natuurlijk, hè, want eigenlijk is het klassement gewoon sableun. Zaten we start binnen, maar 2 Ljouwert en de Jouwer, Marinus de Jong, op een heel knap treddenplak. Ja, het het er wel even in zitten van Ljouwert? Eigenlijk net, hè? Nou toch wel? Ja, toen Heerenveen echt tredje in de lei. En Ljouwert kwam naar voren. Toen zei hij, nou, hoe zal dit nou komen? Maar Ljouwert lijst zonder, dus het wie nog net echt. Nee, maar die kregen daar hele goede vlagen. En Heerenveen nog heel tijd net. Die lijst stil. Die lijst voor anker daar bij je heren Zielbregen. Ja, maar het wordt net lang. En Heerenveen zielde van Fietje. Nou ja, wat weer? Nee, treien. Ja. Nou, dat jouwt eigenlijk gewoon hoe die wien hier op een Snitsemar van de media draait is. Het is de Snitsemar. Ja, jongen, dat is gevaarlijk. Nee, maar Arjen, ik bijvoorbeeld die het hele week voor ons zitten had, Jennewaard. 4 lessen, dat kan je toch net voorstellen. Ze lijnen helemaal stil en alle orenscootjes varen er voorbij. En je kent er niks, het kost het Jennewaard echt een podiumplak. Want daar hingen ze natuurlijk nog wel kans op, maar uiteindelijk eindigen ze nou op plak 5. Grauw eindigt in het algemeen klassement op plak 4. Pakken vol de Daewoo-winning. Nou, dat vind ik wel mooi verdouwen. Ja, dat is een mooie afsluiting van het seizoen, sinds maar even. Ik bedoel, de zaak is wat lekkerder de winter in. Nou, dat lijkt mij ook. En zie letterlijke wudden. dit is een mooi ouski voor u. Wat betekent dat? Nou, dat ze de laatste wedstrijd variëren joert. Maar er is ook nog niks. Serieus? Nee, ik heb de consequenties over verbinden. Dat vreeg ik eigenlijk aan. Nou, ik zal nog net zeggen dat Douwe Grauw dat hij stopt. Nee. Die man die had nog sap plezier in het spultje. Nou, en nou een jaar net kampioen worden, omdat er dat zo wend weer. Dan zal dat toch net zo wijzen dat er zei, nou stop ik ermee. Nee, Geertje zei echt juist van, ik heb me net intikken dat hij ermee ophoort, want hij wil nog een keer de revanche nemen. Ja, dat was daar net afsluiten. Ik bedoel, hij had Joet gelukkig zijn lid dat het er wel in zit. Hij had Joet revanche nam. Ja, dus dan wist er nog net op te stappen. Dat loopt niks van. Ja, maar toch probeer ik een beetje als hij zei, dit is een mooie ouski voor u. Dat zou je wel. Ja, dat zou je wel, dat hek ik. Ja. Dus ja, je kan dat op verschillende manieren uitlezen. Maar volgens mij dit week krijg met de volle plezier. Want je bent zo zak goed in die hele van die vlaagjes op ziekje. En dat mijn licht waar, grauw. Och jongen, ja. En mijn wisselende wien. Hij draaide ik elke keer. Ik denk, nou grauw gaat de wedstrijden wien. En ik ging wedstrijden wien. Ja, het skipje draait licht, hè. Dat is ik natuurlijk. En ik nog een redelijke start. Ben ik net wend van Grauw, dit kampioenskip. Ze in het 6e bij de eerste tonnen. Ja, dat is eigenlijk heel goed. Ja. Hey jongens, mag ik je hem dankzij. Ik wil nog één slotconclusie. Heerenveen, de terjochte kampioen. Ja, zeker. Ja, hartstikke mooi. Je kent ze weer even hier maar vooruit. Prachtig. Agen, hoe is Jost ook weer op dit kampioenskip? Nou, ik heb van de media even met de jongens van de Sneekerpan. Alle respect voor die Sneekerpan. Ze wien er wel. En dan moest wel weten wat voor impact dat voor die man had. En daarom toch een week even nog een jappie. Okay. En dat is heel goed dat er jongens, wat hier ook komt. Nou, ziet ze. Harmen. Ja. Oh, ja. Wat wil je weten? Harmen, kom erbij. Met de show gewoon hoor, jongens. Kan je niks verschillen. Nou, wat weet ik, jongen? Nou, zeg ze wat intelligente tekst. Nee, dat komt er nog net uit. Dat wist dan wel, jongen. We hebben je een heel tijd neemt van het Dreamteam, de Galacticos. En je moest bij de eerste 8 moest je hem eindigen. Ja. En bij de bovenste ton je hem line? Tredje.
14e. 14e, ja. Nee, ja. nee, de 14e die je net maakt. Maar Wie een de 13e. Van hoe gaat het dan met de spanning bij die? We willen toch een beetje spannend houden. Dus we staan er gewoon achter, geen risico. En nee, flauwekul jongen. Dan kist er Arjan in de kont sieren natuurlijk. Nee, rustig blowen. Gewoon kop erbij. Ja, maar hoe lastig is dat om rustig te blowen? Want je denkt van, we hebben nog een 10 wedstrijden gewonnen en dan zit je even nog een keer vergooien. Nee, maar dat hebben we net niet naar in. Dus dat is gewoon een kutvraag van die nou. Dat slaat nergens op. Echt waardeloos. Nee, maar natuurlijk is het hartstikke spannend. Maar ja, het vrekt het al hier, jongen. Nee, maar hoor je dan eigenlijk van waar is de concurrentie? Waar zit jou? Waar zit Jouren? Nou, we hier in eerste instantie Jouren en Lauwerdien ben ik het zijn best voor. Nee, precies, dat voel je, dat kwam nog aardig uit. Dus ja, dan wil je rustig, dat is prima. Nou ja, en het tweede cruiserakje, ja, die chaos bij die onderboeien, geloof ik. Toen ben we rustig bleven en toen, ja, dat was super. Want toen tred je naar het rijden. Ja, dus ik zit u één ding vertellen. Dit is een mooi verhaal. Nou, kom maar op. Als je dit hele kampioenschap hebben we in de geest van uw height zield. 100% echt weer. Dat meen ik serieus, Arjen. Je hebt er de hele tijd bij geweest. Elke wedstrijd zorg ik naar die foto en dan praat je even met hem. Kom goed, kom goed. Want het is een fenomenale kerel. Die is echt bij u, Arjen. Jongen, denk er goed om. En Joet en ik, we hebben één keer zield dat we gingen tussen uw height en uw height. En toen kwamen we als stolver om de bovenboei en toen kwamen we weer strijden om de onderboei. Dus het maakt het al je niks uit. Je moet altijd rustig blowen. En toen waren we weer kampioen. Maar dat was in 2008 even ze mij of zo, weet ik het. Maar dus altijd rustig blowen, Arjen. Maar dit is mooi, jongen. Kom eens mooi in Heerenveen. Laat dit een les wezen. Laat dit een persoonlijke les wezen. Altijd rustig blowen. Altijd rustig blowen. En dat geldt voor het hele leven. En ook... ja, je bent een knappe fan trouwens. Nou, dank je. Oké, volgens mij ziet ze erop. Ziet ze erop. Ziet ze erop. Oh, my god. Hadden we de heel... Fenomeen. Hey, jongen. De kampioen, Harmen Brouwer. Hij ziet het Jerry natuurlijk met zijn hele familie op het skip. Zij zijn de terjochte kampioen, SKS kampioen 2024. Niet een keer. Jereveen wint het SKS kampioenschap. Mag ik je hem dankzij Dini voor het super dat de weer is. En Hagen Doek. Brok emotie. Het is één brok emotie. Het is machtig. En dat het hele kampioenschap is machtig. De hele SKS is machtig. Toch? Nogmaals, tiegetank voor het Chen. En graag ont takomier. Dag. Ja, jongen, even voor Pieter. Ja, voor Pieter en voor Jim Heid. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Heeft u haaruitval en bent u bang kaal te worden? Dan breekt er voor u een nieuwe tijd aan. Herriset Jantien in Harkema heeft meerdere succesvolle oplossingen voor haarproblemen. Zoals niet van echt te onderscheiden haarwerken voor hem en voor haar. Herriset Jantien in Harkema. Voor een blijvende oplossing. Met de